zal wel vragen wat ze willen, anders rollen ze hem zelf maar weg. Welkom hier in Vragender bij het prachtige sportcentrum, watersportcentrum, ligt voor Vragender. Een nieuwe locatie voor de vereniging het Fietsenpaard over Nederland. Jubileum jaar, 25 jaar sportvereniging in dit gebied. Andere jaren waren we natuurlijk afdelden, maar we een prachtige locatie hadden. Dit jaar gaan we het hier inspireren. De oudere paarden hebben we hier voor de kantine in baan 2 en baan 3. Baan 3 hebben we 3-jarige merries en in baan 2 beginnen we zo met de enters. En bovenop hebben we links een hele mooie baan voor de veulens, waar we gaan aanvangen met de heetveulens. Natuurlijk wens ik iedereen heel veel succes. En geniet vandaag van deze mooie paarden. We hebben een hele mooie dag, denk ik. De ochtend zal bestaan uit de rubriekenkeuren en vanmiddag, tussenmiddag hebben we een showprogramma met een aantal hengsten. En daarna gaan we over naar het kampioenschap. Zoals ik al aangaf, we beginnen in baan 1 zo met de hengstveulens, de rubrieken 1a en 1b. Wij gaan niet per rubriek kijken bij de veulens. Als u er weet. U wilt naar de baan, dan kunt u naar de baan gaan. Want we hebben liever graag aanvoer en dat we door kunnen, want we hebben een redelijke grote groep veulens. Een dikke 40, dus we willen graag doorgaan in baan 1. Dus mocht u in rubriek 2 zitten, mag u rustig al met uw veulen komen. Wel eerst de hengstveulens en daarna gaan we door met 3 rubrieken merrieveulens. Baan 2 gaan we starten met de enters, de nummers 45 tot en met 48. En het is bijna 9 uur, dus de eerste mogen zo wel naar de baan komen. En in baan 3 gaan wij starten met de 3-jarige merries, rubriek 6a, 56 tot en met 62. En zoals we weten, we starten de 3-jarige merries altijd eerst in de groep. Laten we deze rondstappen, zodat de paarden even kunnen wennen aan de baan. Dus rubriek 6a, 56 tot en met 62 mogen zich zo opstellen voor de ring. En volgens mij staan de trainingsstallen al klaar. En ik denk dat de jury er ook klaar voor is en dan gaan we zo aftrappen. Het enters mogen ook naar baan 2 en natuurlijk de hengstveulens mogen naar baan 1.
En zoals u ziet krijgen we de eerste groep 3-jarige merries in de baan. De rubriek 6A, nummers 56 tot en met 62. En zoals ik al aangaf, deze paarden worden straks komen voor opname. En die laten we dan altijd even rondstappen, die laten we de baan verkennen. Daarna worden ze individueel gekeurd. Dan krijgt de eigenaar trainingsstal meteen te horen of ze daarna nog weer terug mogen komen en dan gaan ze rondstappen. Worden ze op tal gezet, kwaliteitsvolgorde is dat. En dan zal de jury uitleg geven over deze paarden, of ze een premie krijgen en welke premie ze krijgen. Een verzoek aan de eigenaren van de Hengstveulens, kom naar baan 1. Hengstveulens graag naar baan 1. Ook de enters mogen naar baan 2. Enters graag naar baan 2. En zoals u ziet stappen we in baan 3 rond met de 3-jarige merries. Nogmaals een verzoek aan de eigenaren van de veulens graag naar baan 1. Hengstveulens graag met spoed naar baan 1. We hebben daar een dikke 40 veulens te keuren vanochtend en we willen graag het middagprogramma op tijd beginnen. We hebben een vol programma vanmiddag, dus met spoed naar baan 1.
En inmiddels zie ik dat de banen bezet zijn, maar bij de Veulens nog niet veel. De eerste staat voor de baan. Die mag ook de baan in en daarna mogen de anderen ook volgen. En in baan 2 loopt het eerste enter. En in baan 3 zijn we begonnen met de 3-jarigen. En inmiddels zie ik ook de Veulens op gang komen. We hebben er alweer een paar voor de baan staan. Dat gaat mooi. Enters draven rond en de eerste 3-jarige draaft ook rond nummer 56. Rania Zelmaté, een jonge Tiemen uit een Tjalke moeder. Gefokt bij Jeto en Marekwester. En een eigendom van Knobben uit Nijverdal. Nummer 56 in baan 3. En zoals ik al vanmorgen zei, we gaan in de ochtend de rubrieken doen en na de middag krijgen we een showblok. Udo de Haan zal met een tweespan een presentatie doen. Daarna krijgen we de hengsten in de baan. Dekhengsten natuurlijk. Dus dat zal een prachtig begin van de middag worden. En daarna gaan we over naar het kampioenschappen van de Veulens, de jeugd. De 3-jarige, wie wordt er de beste 3-jarige? En daarna natuurlijk de algehele dagkampioenschappen. En zoals de weersvooruitzichten eruit zien, hebben we vandaag een mooie dag. Niet al te warm. Echt mooi paardenweer, denk ik. Prachtig weer om dit 25-jarig jubileum te vieren hier in Oost-Nederland.
In baan 3 staat inmiddels nummer 58. Sintee van Sessing. Een dochter van Auwert. Moeders vader is Bartele. Fokker-eigenaar. Tank uit Vragender. Eén enter of niet? Eén enter. Graag nummer 47.
enter nummer 47 naar baan 2. Wij wachten op u. U bent de laatste in deze groep. Dan zijn we klaar met de enters. Dus graag nummer 47 naar baan 2. Ik hoor net dat 47 niet aanwezig is. Dat houdt dan in dat we nummer 45 en 48 naar de baan willen hebben. 45 en 48 mogen naar de baan. Een verzoek aan enter 48, kom naar de baan. Wietske, fokkereigenaar B. Pelikaan uit Arkel, wilt u met uw enter naar baan 2 komen? Inmiddels zijn we klaar met de enters. En die willen we graag in de volgende volgorde binnen hebben in baan 2. Nummer 45 als eerste, daarna nummer 48. En dat houdt dan ook in dat we na deze 2 direct doorgaan met de twenters. Dus nummers 49 tot en met 53 houdt u gereed. Twee jaarlingen, enters terug. Voorlopige volgorde 45. ICM en Boet, Julius van de fokkerij Michiel uit Deurningen.
en nummer 48 Wietske. En Faust keer Epke van B. Pelikaan uit Arkel. Even een verzoek aan de geluidswagen. Kan het ietsjes zachter? Fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd. De kopper is af in baan 2. 45 op kop met een tweede premie en nummer 48 op de tweede plek, ook met een tweede premie. Zoals we weten, we krijgen alleen eerste premies terug voor het kampioenschap. Dus helaas zien we deze twee niet terug vanmiddag. Maar het zijn natuurlijk wel twee hele mooie enters. Een verzoek aan de eigenaren van de Twenters. U mag naar baan 2. 49 tot en met 53 graag naar baan 2.
Een verzoek aan de meneer van het geluid, muziek ietsjes zachter nog. Ja, we vinden het heel belangrijk dat vooral de driejarige merries niet te veel lawaai om zich heen hebben wat muziek betreft. Het is een nieuwe locatie, een nieuwe plek voor de paarden. Ze zijn nog niet zo vaak van huis geweest. En vanmiddag tijdens de showrubrieken dan zullen we iets meer sfeer erin maken wat dat betreft. En in baan 2 zijn we inmiddels al begonnen met de tweejarige merries. In baan 3 zijn we inmiddels met een van de laatste bezig in de eerste groep. En dat houdt dan in dat we de paarden zo terugzien in een voorlopige volgorde, talvolgorde. En daarna zal de jury ze gaan toelichten welke premie ze krijgen. Een derde, een tweede of een eerste. Dat is allemaal afwachten. En zoals de meesten weten is een derde een stamboek merrie en de eerste en de tweede premies zijn stermerries.
In baan 2 zijn we inmiddels begonnen met de tweejarige merries, de Twenters. En in baan 3 zijn we bezig met de laatste driejarige merries in de eerste rubriek. Inmiddels staat 62 opgesteld in baan 3. De laatste in deze groep. Daarna gaan we rondstappen. Dus nog 1 te keuren in baan 3.
6A in de volgende volgorde. De volgende volgorde is nummer 58. Nummer 58, dan nummer 56. 62 en nummer 59. 4 paarden terug. Nummer 58, nummer 56, 62 en 59. Mag als eerste binnenkomen, dan nummer 56, dan nummer 62 en dan nummer 59. 4 paarden terug in rubriek 6A bij de 3-jarige medisch. En dan wordt het natuurlijk spannend. Wat is het oordeel van de jury? Welke premies krijgen deze medisch? Eerste groep 3-jarigen. In baan 2 zijn we nog bezig met de 2-jarigen. En in baan 1 zijn we bezig met de heenveulens. En zoals u ziet, de 3-jarige medisch komen dan in de groep. Op een voorlopige kwaliteitsvolgorde. Stappen ze nog een keer rond. En dan zullen ze zo beoordeeld worden vanaf achteraf aan. We beginnen dan met de laatste te worden en dan eindigen we met het koppaard. Ik geef het woord aan Sabine Zwager. Ja. Een hele goede morgen hier op het 25-jarig jubileum van de Fokdag in Oost-Nederland. Voor het eerst op een nieuwe locatie op zand in Lichtenvoorde. Prachtige locatie, ook mooi wat mensen aanwezig. We hebben vandaag 5 3-jarige groepen te keuren en we zijn begonnen met 6 paarden in de eerste groep. Catalogus nummer 57 was afwezig en ik had even geen microfoon, maar de catalogus nummer 60 en 61 zijn beide opgenomen in het stamboek. 4 paarden premiewaardig, te beginnen bij catalogus nummer 59. Is een moderne, langgelijnde merrie die iets royaler in de rasuitstraling zou mogen zijn. In de bouw iets gerekt aandoet, wel beschikt over een goede kruisligging, correct gesteld achterbeen. De stap is kwetsbaar, zou het voorbeen wat verder weg mogen zetten. Ook de voorbeenstand zou iets correcter mogen. In de draf vertrekt de merrie goed, heeft voldoende zweefmoment, maar zou het achterbeen meer onder de massa mogen plaatsen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan catalogus nummer 62. Merrie met een edelhoofd, met een iets zware hoofd-halsverbinding. Merrie die is evenredig gebouwd, sterke bovenlijn, goede romprichting, beschikt over royale hoeven. Het achterbeen is sabelbenig. De stap heeft voldoende tact, maar zou iets ruimer mogen en meer door het lichaam gestapt mogen worden. In de draf heeft het paard een goed gebruik van het voorbeen, maar zou het achterbeen resoluter onder de massa mogen plaatsen en meer ruggebruik mogen tonen. Deze merrie ook opgenomen met een 3e premie. Gaan we verder met catalogus nummer 56. Hele jeugdige, rassige merrie met edelhoofd, voldoende bovenlijn, evenredig gebouwd, een voldoende romprichting. Het kruis zouden we graag een fractie minder hellend zien. Beschikt over droog beenwerk. De stap is afgepast. Draf waardeert de merrie zich op. Met een goed gebruik van het achterbeen, lichtvoetig, draaft mooi door in de wendingen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 2e premie.
En daar mag u best wel voor applaudisseren. En dan op kop geplaatst, catalogus nummer 58. Een hoogbenige, langgelijnde merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Mooie halsvorm. Merrie met ook een sterke bovenlijn. Voldoende droog beenwerk. De stap zou wat meer door het lichaam gestapt mogen worden met meer ruimte. In draf heeft hij veel souplesse, goed gebruik van het achterbeen, kan schakelen, ook een mooi voorbeengebruik. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd. Vier paarden terug in baan 3. Nummer 59, stamboek met de derde premie. Nummer 62, stamboek met de derde premie. Op de tweede plaats nummer 56, stamboek ster met een tweede premie. En nummer 58, ster met een tweede premie. Dus twee merries met een derde premie stamboek. En twee merries ster met een tweede premie. En we krijgen natuurlijk alleen 3-jarige merries met een eerste premie terug voor het kampioenschap. Fokkers zijn gaan van harte feliciteren. We gaan even genieten van een mooie ereronde. U mag rustig applaudisseren. En dan mag rubriek 6B naar de voorstelling komen. Jullie mogen de baan zo in. 6B mag naar de voorstelling. Naar de voorstelling. Jullie mogen door de baan in nummer 63 tot en met 68. Tweede groep, 3-jarige merries. B, alstublieft, naar ring 3. We wachten op u. Vraag nummer 52 naar baan 2. Nummer 52, de 2-jarige naar baan 2. U bent de laatste, we staan op u te wachten. Ik begrijp dat de training zal eerst moeten rondstappen de 3-jarige en dan komt hij met 52 naar baan 2. En in baan 1, daar keuren we nog steeds de heensteulers.
Ja, dat bedoel ik. Dat bedoel ik zo. Dat kan dat niet meer. Dat is trouwens wel. Van de zaal gaat de band halen. En laat daar op dat. Wordt het laat hier naar beneden. Ja. Kijk, echt zo lang. Strijden aan. En hebben we baan 2, de laatste 2 jaar voor de jury staan. Dan gaan we deze groep zo op tal zetten. En in baan 3 zijn we gestart. Dit is de tweede groep die aangekomen is.
De tweede groep 3-jarigen, catalogus nummer 63, is een merrie die een sprekend hoofd heeft, een voldoende verticaal gestelde hals. De hoofd-halsverbinding die is zwaar. Merrie is iets gedrongen, het zou iets langgelijnder mogen zijn en iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Beenwerk, voldoende kwaliteit, zou iets langer gekookt mogen. De stap heeft veel spanning, maar ja, ook daarin zie je wel moeite met de tak na de draf ook nog. In de draf toont de merrie veel hectiek. Hoog ritme zou daarbij meer losgelaten mogen zijn. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Dat was de presentatie van de laatste tweejarige. Dus tweejarige die mag alvast hier naar baan 2 komen, de tweejarige merries. Dat is de presentatie van nummer 52, de laatste dus. Graag de Twenters, de tweejarige merries naar baan 2. Graag de tweejarige merries. Twenters met spoed naar baan 2. Oproep aan de Henksveulens, de laatste Henksveulens willen we graag naar de baan met spoed. Henksveulens naar de baan. Verzoeken naar eigenaren Henksveulens. De laatste willen we keuren, dan kunnen we direct door met de merrieveulens. Daar hebben we 3 groepen van en we willen graag om 1 uur uiterlijk. Nummer 52 mag als eerste in baan komen, 52. Dan nummer 51. Dan nummer 49, 50 en dan 53. 52, 51, 49, 50, 53. Nogmaals een verzoek aan de Henksveulens. We zijn met de laatste aan het keuren. Graag met spoed naar baan 1. De voorlopige volgorde bij de Twenters Ruben 4, nummer 52 opkomt, dan nummer 51, 49, 50 en 53. Dus 52, 51, 49, 50 en 53. Twenters terug in deze baan 2. En dan zal ik zo het woord geven aan Manuel Gasteling. En die zal vertellen welke premies deze merries bekomen.
geef het woord aan Manuel. Ja, dankjewel. Ja, we hebben nu de rubriek Twentemerries gekeurd. Uitslag. We beginnen dan met de goede gemeente. Dat is een lange lijn dus. Goede oprichting weer. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals zou verticaal kunnen zijn, weer de lengte. En dan direct erboven in de kruisligging. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterin de mensen zijn alleen kunnen zijn. Zowel de stad als de straat en de voldoende ruimte laat. En de beide gaan zo vaste kunnen zijn. We zijn een royaal ontwikkelcentrum, die zou mooi opwaarts in de bouw kunnen zijn. Voldoende sprekend is in het hoofd, hoofdhoofdstemming zou lichter kunnen zijn. Voor zijn zouden we graag dat we het uitstoot willen zien, kruis heeft lengte helft, het beenwerk is af, zien we voldoende ruimte, achterin sluit we elkaar. Het gaat matig daarin, en de draad, voldoende ruimte en een zweefmoment, krijgt daarna een tweede premie. Hogere premie dan nummer 49, een lange lijn merrie, die iets meer voorbeelden zou kunnen hebben. Voldoende sprekend is in het hoofd, de hals heeft voldoende lengte terecht gesteld. Goede bovenlijn, kruis goed gelegen met een voldoende lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De sociale benen. Het staat zo dat het ruim kunnen zijn. Voldoende ruimte. Goede buiging in het achterbeen. Zowel via ruggebruik, rustigheid en de bovenlijn kunnen laten zien. Vandaag een tweede premie. Nummer 51, een verkoelde lijn merrie, die ook goed in verhouding staat. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals die zou verticaal gesteld kunnen zijn. Een correcte bovenlijn, een goede lengte in het kruis. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. De stap voldoende ruime krachtgevaarlijk in de tractie. De draad voorzien van voldoende beuging in het achterbeen. De zadellijn met een voldoende opmaat kunnen dragen. En zo tractie als het achterbeen onder de massa zet. Daar goed voor de tweede been. Ja, dan een kop in deze rubriek nummer 52. Een merrie die goed geleid is, in de verhouding staat, goede roeprichting is. Hoofd is sprekend, de hals is goed gevormd, verticaal gesteld, correcte bovenlijn, voldoende kruislengte. De beenwerk is hard en droog, er is ook fijn beenwerk, de stap is hier en zit in de spanning, goede ruimte, goede tact, sluit achterbeen sluit aan. De draad is een goed zweefmoment, gemakkelijk schakelen en een goede souplesse zien. Vandaag de eerste training. Dankjewel Manuel voor de uitleg van deze centers. Op kop nummer 52 met een eerste premie. Die zien we nog vanmiddag ook terug in de baan. Daarnaast nummer 51 de tweede, 49 de tweede, nummer 50 de tweede premie en nummer 53 en derde premie. Nummer 52 op kop, een eerste premie. Deze medie zien we vanmiddag terug voor het jeugdkampioenschap. Daarachter nummer 51, nummer 49 en 50 met een tweede premie. En nummer 53 met een derde premie.
Even een correctie, we gaan in baan 2 eerst de ruim 101 keuren. 101 de ruim in baan 2. Nogmaals verzoek aan de Hengsteulens, de laatste vraag met spoed naar baan 1. We zijn daar klaar. In baan 2 hebben we ruim nummer 101 staan en daarna gaan we door bij opname 4 jaar en ouder. Dat zijn nummers 54 en 55. Deze mogen alvast naar baan 2 komen. En we gaan nu de 3-jarige meisjes, de tweede groep, les 3. Verzoek aan de nummers 54 en 55, u mag alvast naar baan 2 komen. Deze paarden willen we eerst rond zien stappen, omdat het opname is. Mogen de paarden eerst even rondstappen en daarna wordt het invoer terug. Even terugkomen! Een verzoek aan de eigenaren van de Hengsteulens, graag naar baan 1. We willen daar graag starten, zo met de Merrieveulens. Dus een verzoek aan de eigenaren van de laatste Hengsteulens, graag met spoed naar baan 1. En in baan 2 zien we inmiddels de ruim nummer 101 rondstappen. Het is ook de eerste in deze rubriek van Werner D. Dus de jury zal deze meteen van commentaar voorzien. Nummer 101 naar baan 2. Henner B. Beeld Keerhouden, gevat bij Bos en Voeren,
nummer 101 rond in baan 2. Onderzoek ben je baan 3 ook nog weer op met de rubriek 6B, de tweede groep 3-jarige race. En die baan 1 keuren we de laatste hengstkoers. We zijn bezig met de boekhouden en keurig de bestandingopname. Voor de staat nu op 101. En ruim nummer 101 is tweede premie geworden. Ik zie een hele blije eigenaresse erbij staan. Mooi om te zien dat mensen zo blij kunnen zijn. Dat is natuurlijk een prachtig resultaat. Een hele mooie rij, nummer 101 Starzijl. Renner B, Beert keer Norbert. En in eigendom van Katja Lang. In baan 2 stappen de twee Mennies Rood, 4 en andere veulengevaars tot opname of natuurlijk
Nummers 10, 11 en 12 met spoed naar de heensteuners. Over enkele minuten gaat de baan sluiten. Over enkele minuten gaat de baan sluiten. Baan 1 gaan we aanvangen met de Merryveulens. Met spoed 10, 11 en 12. Nogmaals, de laatste 3 veulens en heensteuners met spoed naar baan 1. Nogmaals, we zoeken even aan het geluid. Kan het iets zachter? Ik praat al zachtjes, maar ik vind hem heel hard staan. En dat is vooral belangrijk voor de 3-jarige meisjes. Nog eenmaal, je roept nog eenmaal de heensteuners op 10, 11 en 12, en anders sluiten wij de baan. Nogmaals, een verzoek aan de heensteuners. We gaan zo de baan sluiten. Dus als u nog gekeurd wil worden, moet u heel snel zijn. Anders gaan wij verder met de Merryveulens. De jury staat daar nu te wachten op de laatste Merryveulens. Catalogus nummer 67 heeft de baan al verlaten, maar die is opgenomen in het stamboek. Het is een merrie die iets royaler in de rasuitstraling zou mogen zijn, die iets meer luxe mocht hebben. Merrie die wat opwaartser gebouwd mag zijn, wat gedreven is op de lendenen, een heel lang kruis. Merrie zou meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben en de rechte voorbeenstand kan correcter. Goed stappende merrie, sluit goed aan. Draf zou wat meer ruggebruik mogen tonen, maar vanwege kwaliteit beenwerk en voorbeenstand wordt hij opgenomen.
volgens mij staan we in rubriek 6b. Daarna gaan we deze groep de volgende, de volgende binnen laten komen. Dus de laatste 3-jarigen in de rubriek 6b wordt gekeurd in baan 3.
rubriek 6B is klaar. De tweede groep 3-jarige merries. Dat willen we graag terugzien in de baan in de volgende volgorde nummer 65. Nummer 65 mag naar de baan komen. Dan nummer 66, 64 en 68. Dus 65, 66, 64 en 68. 4 stuks terug in deze groep. Rubriek 6B, 3-jarige merries. Voor opname stamboek. En je weet misschien wel een sterfbedrag. En dan houdt meteen in dat de rubriek 6C zich al mag klaarmaken. 6C mag al naar de voorstelling komen. In baan 2 willen we zo de rubriek 7 graag zien. De stamboekmerries 88 en 90. De eerste paarden komen binnenstappen in baan 3, nummer 65 op kop. Daarachter nummer 66, op rij 64, op rij 68. 4 stuks terug in deze rubriek. 6. Zoals u ziet, de jury is nog even aan het discussiëren over de merries. Welke merrie krijgt welke premie. En volgens mij zijn ze er bijna uit. En dan geef ik het woord aan Sabine Vraga. In deze tweede groep 3-jarigen, 6 paarden gekeurd. Opgenomen in het stamboek zijn de catalogusnummers 63 en 67. En deze merries die terug in de baan zijn, zijn al een premie waardig. We beginnen bij catalogusnummer 68. Dat is een merrie die iets beknopt aandoet, voldoende sprekend hoofd, een lange hals die erg horizontaal gesteld is. Merrie heeft een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis zou meer lengte mogen hebben. Het achterbeen is sabelbenig gesteld, voldoende kwaliteit. De stap sluit voldoende aan. In de draf heeft de merrie voldoende techniek, maar misse gedragenheid. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Gaan we verder met catalogus nummer 64. Is een merrie die iets naar voren gebouwd is. Met voldoende rasuitstraling. Merrie met een goede bovenlijn en vooral sterke lendenen. De romprichting zou wat opwaarts mogen. Merrie kan royaalere hoeven hebben, meer kwaliteit in het beenwerk en het voorbeen is hol gesteld. De stap is actief en ruim. In draf zou de merrie het voorbeen mooier uit de schouderweg naar voren mogen zetten. Wel voldoende souplesse, maar zou meer oprichting en ruggebruik mogen tonen. Deze merrie die wordt ook stamboek met een 3e premie.
Dan gaan we naar catalogus nummer 66. Is een merrie met een voldoende sprekend hoofd die in totaliteit wat hoogbeniger zou mogen zijn. Merrie die wel over een heel correcte bovenlijn beschikt en een goede kruisligging, goede schouderligging. Voldoende kwaliteit beenwerk. Merrie die opvallend goed stapt met veel lichaamsgebruik, veel overstap. Daarin waardeert ze zichzelf dan ook op. In de draf toont ze veel zweefmoment. Achterbeen zou wat sneller onder de massa gezet moeten worden. Maar met name vanwege de goede stap wordt deze merrie vandaag opgenomen en sterverklaard met een tweede premie. En dan op kop geplaatst een merrie met veel front, veel uitstraling, een lange hals, zou wat meer schoftontwikkeling mogen hebben. Merrie heeft een goede bovenlijn, een lang kruis, droog beenwerk. Merrie had veel spanning, maar als ze ontspant, dan stapt ze goed. In draf heeft ze goed gebruik van het achterbeen. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd. De tweede groep, 3-jarige meisjes, nummer 65, de tweede premiester, nummer 66, de tweede premiester, nummer 64, de derde premie stamboek en nummer 68, de derde premie stamboek. Kokkers-eigenaren, hartelijk gefeliciteerd. In baan 3 gaan we door met de 3-jarige meisjes, rubriek 6C, graag met goed naar de voorstelling. U mag de baan binnenkomen om rond te stappen.
Een verzoek aan de Merry Veulens. U kunt met spoed naar de baan komen. Merry Veulens met spoed naar de baan. Merry Veulens graag met spoed naar baan 1. We hebben 3 rubrieken, dus we hebben er behoorlijk wat te kunnen en we willen toch graag voor 1 uur klaar. En dan zijn we begonnen met rubriek 7. Dat staat uitgesteld. 4 van het antwoord. Premiekeuring van 4 jaar en ouder standboekmerries. En deze proberen voor vraagverhouding in Den Haag. Dus voor sterpredicaat. En in baan 3 hebben we in ieder geval de derde groep 3-jarige meisjes mooi aan het rondstappen.
tot en met 95 vraag naar baan 2. Even een update wat betreft de hensveulens, daar zijn we inmiddels klaar mee. Daar hebben wij 3 veulens met een nummer 8 Bart van Schalkeuvel. De jonge Poets uit Alwin, eigendom van Fokkerij die zien we vanmiddag terug voor het hensveulenkampioenschap. Dan krijgen we nummer 9 ook de eerste trainer Bart G. Maxen, Duitsen, Fokkerij GHJN, Asperveld. Kijk, vragender. Die zijn we vanmiddag ook terug voor het kampioenschap. En nummer 10, Astro van Ouren.
jonge Kanner uit Norbert-Merrie. De Fokker-eigenaar is Lucie Alex uit Ober-Saxen. 3 heenscheurens zien we dus vanmiddag terug voor het kampioenschap. Zij kregen vanmorgen een eerste premie en Fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd.
keuren we de rubriek 3-jarige merries in de rubriek 6C. Ja, en in deze derde groep 3-jarigen, catalogus nummer 71, is een merrie met een sprekend hoofd, met een lichthoofdhalsverbinding en een lange hals. Merrie die wat geslotener in de bouw zou mogen zijn. Het kruis zou wat meer lengte mogen hebben, minder hellend mogen zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Merrie heeft zowel in de stap als in de draf moeite met de takt. Ze wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Dus nogmaals, Heemskeulens 8, 9 en 10. Ik terug naar de kampioenschap. Dus de Veulens, Heemskeulens 8, 9 en 10. Vroegstuks van de kampioenschap. En baan 2 zijn we bezig met de 4 tot 6-jarige stermerries. Deze merries zijn al ster. Zijn mensen wel even wel meer te behalen vandaag. Natuurlijk is het een vriendschap te behalen, maar wat het heel belangrijk is, dat deze paarden misschien een aanwijzing kunnen krijgen voor de centrale keuringsactie te komen. En dan misschien wel voor kunnen doen het groot. Zijn we nog steeds bezig. Deze baan zal alleen op deze 18 november 3-jarige merries bestaan. De derde groep 3-jarige merries. Rubriek 6C.
2 zijn we bezig met de 4 tot en met 6 jaar medisch. Inmiddels wat niet gekeurd. We wachten nog op 2 medisch. Nummer 92 en 93. De 4 tot en met 6 jaar medisch. En we zijn aangevangen in baan 1 met de Mediveulens. We verzoeken aan de eigenaren zorg dat u bij alle 3 ringen op tijd aanwezig bent. We hebben een vol programma en we hebben ook een vol middagprogramma. Maar we willen de dag ook niet al te lang maken. Het is warm. Maar we gaan zeker niet snel door teuren en dingen. De paarden moeten goed bekeken worden. En we gaan natuurlijk ook nog een showprogramma zien. En daarna natuurlijk een prachtige kampioenskeuring.
Catalogus nummer 74 is een merrie die iets rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Wat meer behang, wat meer expressie in het hoofd. Ook de hals zou wat meer lengte mogen hebben in de nek. Het is een merrie die meer evenredig gebouwd mag zijn, wat sterker in de bovenlijn. Beenwerk mag meer kwaliteit uitstralen. De stap heeft voldoende tact en ruimte. De draf is voldoende ruim, maar mist gedragenheid. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
was de presentatie nummer 75 en ook meteen de laatste in deze rubriek, 6C Medisch. En dan willen we de paarden in de volgende volgorde binnen hebben. De nummer 73, nummer 73, de nummer 70, 72, 69 en 75. 73, 70, 72, 69 en 75. ...73, 70, 72, 69 en 75. Maar dat gaat zeker ook goed, hoor. 73, 70, 72, 69 en 75. 3 argumenten, groep 6C in H3. In baan 2 zijn we dus geslaagd met de 4 tot 6-jarige stemmenlies. Dat de trainingsstal ook een aantal in baan 3 hebben lopen. Wachten we even deze baan af. Dan gaan we meteen medisch in baan 2 de 4 tot 6-jarige stemmenlies op stal zetten. Dat is mooi, hè? Schitterend. Het weer erop. Nee, precies zei tegen mij veel succes en neem een paraplu mee. Maar nu is het eerlijk. Ja, dat zag ik wel. Ja.
Dankjewel Dick. De derde groep 3-jarigen in deze rubriek, 7 paarden gekeurd, catalogus nummers 71 en 74, zijn opgenomen in het stamboek. Catalogus nummer 75 staat hier voor ons. Dat is een rastypische merrie met een sierlijke beleiding, edelhoofd. Merrie die grootramig is, misschien iets meer jeugd mag uitstralen. Grote hoeven, de stap heeft voldoende tact en ruimte, maar mag wat actiever. In draf zou de merrie wat resoluter aan mogen treden. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Catalogus nummer 69 is een merrie die iets meer luxe mag uitstralen, wel voldoende lang gelijnd. Merrie beschikt over een strakke bovenlijn en is iets neerwaarts gebouwd. Het beenwerk heeft goede kwaliteit. De stap is actief en taktmatig. In draf is heel makkelijk met een goed gebruik van het achterbeen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Dan komen we bij catalogus nummer 72. Een merrie met uitstraling, met edelhoofd. Iets meer neklengte zou niet meer staan. Mooi gelijnde, sterk gebouwde merrie. Goede hoeven. Voorbeenstand zou iets correcter mogen. De stap is voldoende. De draf is ruim. Het achterbeen mag iets resoluter aantreden. Ook deze merrie opgenomen in het stamboek en ster met een tweede premie. Dan gaan we verder met catalogus nummer 70. Een merrie met heel veel rasuitstraling, mooie halsvorm, veel behang. Mooi gelijnde merrie. In de bouw zou het kruis misschien wat langer mogen en wat minder hellend. Merrie beschikt over fijn beenwerk. De stap die, is wat danserig, zou wat meer door het lijf gestapt mogen worden. In de draf toont de merrie een mooi gebruik van het voorbeen. Blijft iets in een hoog ritme draven. Merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Ja, en dan hebben we een heel mooi kopnummer in catalogus nummer 73. Een moderne merrie, veel rasuitstraling, lang gelijnd, beschikt over keihard beenwerk. Merrie die evenredig gebouwd is. Als je iets zou willen zeggen, dan zouden de lendenen misschien een fractie sterker mogen zijn. De stap heeft voldoende tact en ruimte. Draf is makkelijk, handig met een goed gebruik van het achterbeen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. Gefeliciteerd. Nummer 73, ster met een eerste premie. En deze merrie zien we natuurlijk vanmiddag terug voor het 3-jarig kampioenschap. Dan nummer 70 een tweede premie, nummer 72 een tweede premie en nummer 69 een tweede premie. Dus 3 stermerries met een tweede premie. Dan nummer 75 stamboek met een derde premie. Een verzoek aan de trainingszaal. We gaan nu even heel snel met de rubriek 6D, of heel snel, maar in ieder geval direct naar baan 3 om rond te stappen. En daarna de 4 tot 6-jarige
beschermhennings gaan we bespreken in baan 2. En we willen in baan 3 graag door, maar we moeten daar nog 2 groepen 3-jarigen doen. Dus als ze klaar staan, ik weet niet of er een mensen klaar staan, dan vraag in de baan. En anders gaan we toch eerst de 4 tot en met 6 jaar doen. Ik zie toch de 4 tot 6-jarige stemmen, die zal maar aan komen, dan gaan we daarmee door. 92 als eerste de baan in, 92, dan 95, dan 91, 90 en 93. ...92, 95, 91, 90 en 93. Jullie mogen de baan binnen. Nummer 92 op kop, dan nummer 95, dan 91, dan 90 en dan 93. Dan hebben wij de groep compleet. 4 tot en met 6 jaar. Welke van deze paarden krijgt een aanwijzing voor de centrale keuring straks half september in Hari? Ik geef het woord zo aan Manuel Kassel. Het is even pas aan meten, want de trainingstafel lopen nu ook in baan 2. Als in ieder geval de stalhulpen van de trainingshal al wel de 3-jarige klaar willen zetten bij baan 3, zo gauw de uitslag dan bekend is in baan 2, dat we direct door kunnen in baan 3. Ja.
Dankjewel Manuel voor de uitleg. Deze groep 4 tot en met 6 jaar medisch, waarvan 2 medisch terugkomen straks in aanricht op de centrale keuring, de nummer 92 en nummer 95. Maar natuurlijk ook hartelijk dank voor de medisch 91, 90 en 93. 5 hele mooie 4 tot en met 6 jaar medisch. Van harte gefeliciteerd volgens een eigenaren. En dan willen we graag de groep 6D, 3-jarige medisch met spoed in de baan. We willen graag door. We kijken de bijradar over een uur, komt er zwaar onweer aan, dus we willen snel door. Aan de grapje hoor. Rubriek 6D gaat naar de voorstelling. Nogmaals het verzoek van de 3-jarige medische rubriek 6D, nu naar baan 3. Rubriek 6D gaat nu naar baan 3. Rondstappen. En dan in baan 2, rubriek 10, de kroonmedisch. De nummers 96 tot en met 100.
en 2 zijn winst. En dan nummer 1690. En in baan 3 zijn we volgende groep gewend. En baan 1 kunnen we nog steeds de Meulens. Rubriek 10. En baan 2 96, 97, 98, 99, 100. Catalogus nummer 76 in de vierde groep. Merrie met voldoende rasuitstraling, die een goede bovenlijn heeft, voldoende romprichting, voldoende kwaliteit beenwerk. In de stap zouden we graag meer tact en regelmaat zien. De draf heeft veel buiging in het achterbeen, maar mag meer onder de massa gezet worden. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
kroonlinks, graag baan 2. Kroonlinks, we staan nog niet te wachten in baan 2. Dus met spoed naar baan 2, de kroonlinks. Ruben 10.
nummers 97, 98 en 100 komen dus graag naar baan 2. Voor het slot van het programma, het middagprogramma, wordt iedereen die hier met zijn aanspanning is, lopen allemaal achter het programma. We lopen nu bijna een half uur, zeker een half uur. En als we kijken of in de pauze zeker door kunnen.
In de vierde groep, Dick. We willen graag de vierde groep terugroepen. Oh, gaan jullie niet eens doen? Ja. De rubriek 6B vragen aan 79, 80 en 77. 79, 80 en 77. Deze volgorde willen we in de baan en baan 3, rubriek 6B, naar de neus. En 77. Nummer 80 mag 1 onder. Nummer 80 mag 1 onder. De volgende is dus in 6B in baan 3, nummer 80 op van nummer 79 en 77. Ja, dan hierbij de uitslag van de vierde groep, 3-jarigen. Afwezig waren de catalogusnummers 78 en 81. Nummer 76 is opgenomen in het stamboek. Voor ons staat catalogusnummer 77. Is een hoogbenige merrie die iets meer neklengte mag hebben. Merrie die een stijlschouder heeft, een voldoende sterke bovenlijn die iets meer bespierd mag zijn. Royale hoeven, voldoende droog beenwerk. Merrie had veel spanning. En als ze die een beetje losliet, dan was de stap voldoende. In draf mag ze meer in verbinding blijven draven, meer doortreden met het achterbeen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Catalogus nummer 79 is een merrie met veel behang, een lange hals. Merrie die een goede bovenlijn heeft, royale hoeven. We zouden graag wat meer kwaliteit in met name de linkersprong zien. De stap zou iets meer regelmaat mogen tonen. De draf is voldoende ruim, voldoende zweefmoment. Deze merrie ook opgenomen met een derde premie. Tot slot op kop geplaatst in deze vierde groep, catalogus nummer 80. Een rastypische grootramige merrie met een mooie voorhand. Rug zou een fractie sterker mogen. En de achterbeen is sabelbenig, wel voldoende droog. De stap is afgepast. In draf daarentegen waardeert deze merrie zich op. Met veel oprichting, veel balans, een heel mooi gebruik van het voorbeen, een goed aantredend achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen en stamboek en ster met een tweede premie. Gefeliciteerd. Nummer 80. En bij de tweede premie nummer 79.
Stamboek met een telefoon voor 77 van Fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd. Dan gaan we even genieten van de ereronde. En dan gaan we direct door naar de rubriek 6E. Rubriek 6E mag in de baan komen. Nummers 82 tot en met 87. De nummers 82 tot en met 87 mogen naar baan 3. Verzoek aan nummer 100 bij de Kroonmedisch graag met spoed naar baan 2. Nummer 100 willen wij graag door baan 2 zien. De laatste van de Kroonmedisch. Door het nummer 100 eraan komt, dan de hele stad is even 3 tot nummer 100 naar baan 2.
zetten. We gaan daarvoor welke medisch misschien doorverwijzing krijgen. We zitten al natuurlijk op. Familie Timmer hebben een verwonderd bereid van het Gulden gevonden die zo nodig wordt in het zitten. Deze dicht bij het secretariaat. Catalogus. Catalogus nummer 78 hoorde bij de vorige groep, maar die hebben we nu gekeurd. Is een merrie die iets eenvoudig aandoet, zou iets meer expressie in het hoofd mogen hebben, iets meer neklengte en de hals is vrij horizontaal gesteld. Merrie is voldoende lang gelijnd, bovenlijn zou een fractie sterker mogen, heeft royale hoeven. In de stap zouden we graag wat meer buiging in het achterbeen zien en ook iets meer activiteit. In de draf kan de merrie nog aan kracht winnen. De merrie wordt opgenomen in het stamboek. Dus nogmaals, we hebben het geboortebewijs gevonden van uw Veulen. Ligt bij het secretariaat en deze heeft u denk ik zo mee aan gaat keuren bij het chippen. En die baan 2 uiteraard de laatste kroonmerrie rond in deze rubriek. Dus kroonmerries, houdt u gereed en mag zo naar baan 2 komen. Kroonmerries, u mag alvast naar de ingang van baan 2 komen. Ze hebben hem nog niet gemeten, maar ze zeiden dat ze het gingen doen. Wat is? Ze hebben hem nog niet gemeten. maar Nou, ze dan moet zeiden hij dat nu ze het gingen gemeten worden, maar anders dan trekken we de keuring in. doen. Ah, dat wil ik misschien niet hebben. Nee, ja, maar hij is wel gekeurd, dus Ja, die mensen die moeten maar... hij moet worden gemeten. Ja, dat gingen ze doen, maar ik... Ja, nee, maar dat moet je tegen hun zeggen. Ja, dat heb ik gezegd, dat heb ik gezegd. En anders ga ik mee. Ja, Moet ik ze mee? zijn, ja. Hij is gemeten hem wel, ja? Wij gezegd. Wij hebben gezegd meten, anders dan wordt hij geen standaard. Kroonmerries graag naar baan 2. U mag komen in de volgende volgorde. 98, 96, 100, 97 en 99. Dus 98, 96, 100, 97, 99. Kroonmerries graag naar baan 2.
de rubriek Kroonmedisch. En in deze rubriek kunnen de vragen aangewezen worden die straks naar de centrale keuring gaan. En ze hebben in principe dus al het kroonpredicaat kunnen gaan doen naar het modelpredicaat. Dus ze zijn allemaal 7 jaar ouder. Dus vandaar dat de jury zo heel goed bekijkt. Allemaal stuk voor stuk hele mooie filmpjes. Maar wie maakt de kans om door te gaan? Ja, de centrale keuring straks in Hari, midden september. Volgens de jury bijna uit. Dankjewel. Ik geef het woord aan Manuel Garcia vooruit deze groep Kroonmedisch. Ja, dat weet ik. Ja, we zijn zoals ik al zei aangekomen bij de rubriek Kroonmedisch. We hebben 5 mooie kroonmedisch in de baan. En dat is natuurlijk gewoon de uitnodiging voor het gaan. We beginnen met nummer 99. Dat is een voldoende evenredig gebouwde merrie. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals fractie horizontaal tot in de lengte. De correcte bovenlijn. Dat is voldoende lengte, dat is fractie helft. Het beenwerk zouden we graag wat correcter zien in de vorming. Al deze kort. De voorbeeld van het zelf zou correct moeten zijn. De start voldoende ruim achterin, dat alles in de buik, doe het aanmatig, inderdaad, blijft gewoon op de voorhand. En dan is ruim in de vorm kunnen we op de ritme rijden, en vandaag is het goed. Dan voor mij nummer 97, een royale merrie, royaal gebouwd, met een veel front, sprekend hoofd, een lange hals, een verticale skelter, veel baan. En dan wel een correcte bovenlijn, dat je een verspiering zou kunnen hebben, voldoende lang kruis, of actie helft. Het beenwerk kan op een kwaliteit uit mogen staan, dus kwaliteit, royale hoeken. De stap zien we voldoende ruimte, voldoende tak. Achterbeen sluit dat wel aan, dat zou graag een buiging en kracht in het achterbeen zien. In draf, dan maakt het geluid van een opwaartse draven, en laat meer lichaamsgebruik tonen. Niet open. Nummer 100, waarin die voldoende in verhouding staat, een goede halsvorm heeft, voldoende sprekend in het hoofd. De hals heeft ook wel lengte, iets horizontaal gezet. Bovenlijn is verder correct, misschien iets strak in de bovenlijn. Kruis is wat helft, wat voldoende lengte. Binnenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook qua standen
stap, ja, dat zou ik graag ruim willen zien. Wel voldoende krachten, en dat zou dus in kwaliteit wel krachtvaster moeten zijn. In de draf zien we een goed gebruik van het achterbeen, zodat we dat kunnen draden. Net de presentatie bij voor een aanwijzing over de vraag overtuigende stap dus geen aanwijzing. Dan hebben we nummer 96. Voldoende lange lijnen Merrie, voor het mooie iets opwaarts te zijn, wel een jeugdige uitstraling heeft. Dus Merrie verlaat zich wel goed, een Merrie van 10 jaar oud. Een sprekend woord, voldoende halslengte, staat er ook goed op, bovenlijn is correct. Het kruis is lang, is correct gelegen. Limerick heeft voldoende kwaliteit. Die stap is ruim, voldoende takmatig, achterin sluit goed aan. Inderdaad, boven zien we een goede ruimte in het voorbeen. Ook goed gebruikt van het achterbeen. Zou het snel niet helemaal op voldoende dragen, gewoon wegens de duurzaamheid dragen. De eerste premie. Top in deze rubriek, nummer 98. Jeugdige Merrie, die goed in verhouding staat, die veel front heeft, een sprekend hoofd, goede halsvorm, goede lengte ook in de hals, verticaal gesteld, correcte bovenlijn, kruis is voldoende lang, is helpt. Men heeft hard en droog beenwerk, de royale hoeven, de stap is voldoende ruim en takmatig, voldoende krachtig daarin ook. In de draadvoorzien veelhouding, balans, sfeermoment, veel souplesse in het lichaam, is Merrie ook de eerste premie. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel Manuel voor de uitleg van deze groep mooie kroonmerries, waarvan er 2 nummer 98 en 96 waarschijnlijk, of misschien wel heel zeker, terug gaan zien op de centrale keuring in Harig, half september. Maar natuurlijk ook dank aan nummer 197 en 99. 5 hele mooie merries. Fokkers-eigenaren, van harte gefeliciteerd. En de 2 kopnummers zien we natuurlijk vanmiddag terug voor het kampioenschap. En dan houdt in dat we in baan 2 klaar zijn met het keuren.
klein beetje voorbereiden op het middagprogramma. Even wat betreft de tijdsschema, we lopen een klein stukje achter. Vooral voor Udo de Hano, voor de showblok straks. We gaan om 1:15 beginnen met het middagprogramma. 1:15 gaan we beginnen. Het is nu goed 1 uur. We moeten nog een 2-3 jaar medisch. Dan kunnen we hier de baan op gaan bouwen. Dan gaan we zien even wat eten en drinken. En dan zijn we ook denk ik aan de medicijnen. Dus 1:15 beginnen we met het middagprogramma. En het middagprogramma zal afgetrapt worden door Udo de Haan met een prachtig span voor de wagen. En hij zou daarbij enige dingen gaan uitleggen. En daarna gaan we kijken waar we misschien het rijtuig nog wel meer voor nodig hebben.
deze baan ombouwen naar een kampioensring. Krijgen we een showblok van Ido Haan en daarna krijgen we de Hengsteenbaan. En dan gaan we snel door het kampioenschap. En dan zijn we daar in baan 3 met de laatste groep 3-jarige meisjes, de rubriek 6-1. En dan willen we in de volgende volgorde binnen hebben. Nummer 83. Nummer 83 voorlopig op kop. Dan 85. Dan 82. 86. 87 en 84. Nogmaals, 83, 85, 82, 86, 87 en 84. Dat is de voorlopige volgorde van deze laatste groep 3-jarige meisjes. Zoals ik net al verteld heb, hierna gaan we de baan ombouwen. We hebben een kleine pauze tot kwart voor 2.
gaan direct door met het middagprogramma. Die zal afgetrapt worden uren aan. En daarna krijgen we een aantal technisten in de baan. En dan aansluitend gaan we verder met de kampioenskeuring. Zoals u ziet, de jury bepaalt de laatste groepsnegen. Is deze volgorde juist? Wordt het definitief? Ik zie Sabine de microfoon oppakken en dus het woord aan Sabine Zwaga. De vijfde en laatste rubriek driejarigen van vandaag. Catalogus nummer 78 van de vorige groep was opgenomen in het stamboek. En in deze groep zijn alle paarden teruggekomen voor primering. We beginnen bij catalogus nummer 84. Is een voldoende jeugdige merrie die iets meer rasuitstraling zou mogen hebben. Ook iets opwaartser gebouwd mag zijn. Het kruis is vrij hellend. Heeft voldoende droog beenwerk. De stap heeft voldoende tact en ruimte, maar mag meer door het lijf gestapt worden. In draf zou de merrie meer in verbinding mogen blijven draven. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. Catalogus nummer 87 mag juist wat meer jeugd uitstralen. Voor de leeftijd al een vrij ontwikkelde merrie. Merrie weet wel veel rasuitstraling, veel behang, een sprekend hoofd. Bovenlijn die zou iets meer bespierd mogen zijn. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In de draf is er voldoende buiging in het achterbeen. Blijft de merrie iets op de voorhand draven. Deze merrie ook opgenomen met een derde premie. Nummer 86 is nog een hele jeugdige merrie die wat meer rasuitstraling zou mogen hebben, wat rijker zou mogen zijn in die rasuitstraling. Wel een goede bovenlijn, een lange hals, lichte hoofd-halsverbinding. De stap heeft voldoende tact en ruimte. De draf is lichtvoetig. Deze merrie die wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Fijn dat de mensen zo blij zijn. Dan gaan we verder met catalogus nummer 82. Een hele behendige, jeugdige merrie met veel uitstraling. Beetje wat spanning, dat zit hem een beetje in de weg. Merrie heeft voldoende droog beenwerk. De stap is actief. De draf is lichtvoetig met een goed gebruik van het achterbeen. Ook deze merrie opgenomen ster met een tweede premie. Catalogus nummer 85 is een moderne, jeugdige, rassige merrie die iets sterker in de bovenlijn zou mogen en die ook iets minder hellend in het kruis mag. De stap is wat afgepast, de draf is goed, vertrekt goed, loopt mooi op eigen benen, goed gebruik van het achterbeen. Deze merrie ook ster met een tweede premie. En op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 83. Merrie met een mooie beleiding, veel rasuitstraling, sterk gebouwd.
Merrie die voldoende droog beenwerk heeft, die actief takmatig stapt, in draf een goede beentechniek heeft, waarbij iets op de voorhand blijft draven. Overal wordt deze merrie opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. Gefeliciteerd.
Even een verzoek aan de eigenaren van een paard die op stal staat van de GK-hoeve. Die staat in een stal waar u niet hoort te staan. Graag even deze stal leegmaken, want de eigenaren van deze stal staan voor uw stal te wachten. Dus eigenaren van de GK-hoeve, het paard wat van de GK-hoeve in de stal staat, even daaruit halen. Want degene die waar de stal van is, die wil graag zijn paard kwijt. Even een vraagje aan de geluidsman. Krijgen we dit nog voor elkaar of niet? En anders gaan we daarnaast zitten met de microfoon. We moeten nu wel door, want we hebben ook veel paarden op de trailers en op de wagens staan. De temperaturen zijn hoog. Ja, we gaan het anders oplossen. Ik geef de microfoon aan de groom. Die gaat niet achterop zitten, maar die gaat er mooi naast zitten. En Udo zal ten eerste misschien even iets vertellen, heel in het kort over hemzelf en over de paarden. En dan zal hij een kleine introductie geven wat hij aan het doen is. Goedemiddag, ik ben Udo de Haan. Een beetje dichterbij. Ik ben Udo de Haan. Ik mag jullie een klein beetje tekst en uitleg verzorgen over tweespanrijden. Daarvoor heb ik meegenomen een tweespan wat nog nooit naast elkaar heeft gestaan. En dat leek me leuk om uit te kunnen leggen hoe we daaraan werken en wat we daaraan kunnen doen. Ik heb ingespannen op de rechterkant voor mij It's van de Cressers, van Suzanne de Graaf en Wim Bredhouwer. En links Jersey C van de familie Pen. Beide paarden zijn dus achterhoekers, dus dat is wel leuk voor een clinic om hier te geven. Jersey is een jaar of 3 terug bij ons geweest. Heeft daar periode ZZ gelopen. Heeft meerdere kampioenschappen gehaald en is voor mij een heel bekend paard om mee te rijden. Ik heb haar afgelopen week 3 keer kunnen rijden, sinds een jaar of 2 terug. En voor de rest is ze steeds onder het zadel doorgereden thuis tot ZZ lichtniveau. Rechts staat It's. It's staat nog steeds bij ons in training. Die had gisteren de Hypiade in Ermelo zullen lopen, ook op ZZ-niveau. Maar helaas is dat afgelast. Hij heeft wel vorige week de Friese competitie Mennen gewonnen. Iets wat Jersey 2 jaar terug al deed. En It's afgelopen week voor de 2e keer. Nou, beide paarden zijn in hetzelfde systeem opgeleid. En dat is voor ons heel belangrijk om paarden naast elkaar te zetten. Dat ze op dezelfde hulpen zijn afgericht, op dezelfde manier zijn getraind. En dan kun je in principe paarden vrij snel ook naast elkaar een span maken. Ik zal ondertussen eens even aandraven, want dit is natuurlijk een saai gebeuren. Let op. En je ziet eigenlijk ook van beide paarden direct reactie komen, omdat ze mijn eigen hulpen kennen. Ze kunnen mijn manier van werken. En daarom moeten ze wel aan elkaar wennen. Maar het stukje wat ik eigenlijk probeer te trainen in een span, is er vanuit de basis zoveel mogelijk gelijkheid. Nou, dat is zowel de reacties die je wilt hebben, dus tegelijk aandraven, tegelijk terugkomen, een stukje nagevelijkheid, een stukje tempocontrole. En we beginnen in principe met een tweespan, altijd op een redelijke, mooie, vlotte arbeidsdraf. Dan zijn dit goed geschoolde paarden. Dus die kunnen allebei ook gewoon in een lekker tempo aan het bit lopen en in de verbinding lopen.
linkerpaard is op dit moment nog iets kijkerig. Het rechterpaard is eigenlijk al heel mooi bij de les. En daarbij probeer ik dan dat linkerpaard ook iets verder aan de verbinding te krijgen, dat hij ook iets ronder qua aanleuning wordt. Want ik wil mijn span in principe gelijk hebben. Het is een dressuurmatig opgeleid span, althans daar wil ik naartoe. Dus ik wil die hoofden niet heel hoog hebben, ik wil die hoofden juist mooi naar beneden over de rug hebben. Nou, wat we linksom doen, doen we natuurlijk rechtsom ook. Dus ik probeer ondertussen eens even van hand te veranderen, kijken wat we rechtsom kunnen bereiken. Het is voor een tweespan heel belangrijk om tempocontrole te houden. Op het moment dat ik tempocontrole kwijtraak, dan krijg ik ook heel veel onrust in mijn span. En dat wil ik niet. Dus ik probeer eigenlijk in een constant vast tempo door te blijven rijden. Ondertussen gaat mijn rechterpaard ietsjes dieper lopen, wat voor mij niet hoeft. Maar mijn linkerpaard mag juist wel iets lager. En dat is de moeilijkheid ook van tweespan. Je wilt bij een tweespan juist beide paarden nageeflijk op dezelfde manier. Maar als het ene paard diep gaat lopen en het andere paard hoog, dan krijg je een verschil in de hulpen die je wilt geven. En dat maakt het ook moeilijker om een tweespan te rijden. In principe ga je die kant op, welk paard je het meest wilt bewerken, zeg maar. Nou, rechtsom hoef ik niet zoveel te doen. Iets loopt op een hele natuurlijke, makkelijke manier in een goede zelfhouding. Zeker voor het mennen loopt hij juist heel fijn er nu aan. Hij kan een klein beetje actiever, en dat zit er maar ook in, dat hij ietsjes afwacht op wat er gaat gebeuren. Maar als ik hem er actiever aanrijd, krijg ik ook meteen iets meer front. Nou, dat front is, tot dit punt is dit fijn. Als het hoger komt, gaat hij wat wij noemen over de teugel. Dus gaat hij te hoog in het front en gaat uiteindelijk dat hele span iets te tuigtypisch worden. Iets wat Jersey eigenlijk al graag doet. Die loopt nu eigenlijk al voor mij iets te hoog in het front. Voor een tuigpaard zou het heel fijn zijn. Maar voor het menpaard, wat ik nu wil laten zien, niet. Dus ik vraag hem door op mijn binnenleidsel steeds iets door te vragen. In de linkerwending vraag ik hem te laten zakken, te na te gaan geven op die binnenleidsel. Kijk, en dat geluk is, ze doet met me mee. Nou laat ze zich bewerken en dan laat ze die leidsel meer los en gaat ze inbuigen en zakt ze qua houding erin. Nou, zo probeer ik dat span zo gelijk mogelijk te maken. En vanuit dat gelijk mogelijk maken kun je weer verder werken. Kun je een keer schakelen, kun je een keer naar voren of juist een keer terug. Kom. En ik wil eigenlijk juist voorwaartse drang houden. Want als ik voorwaartse drang heb, kan ik bewerken. Een paard wat niet voorwaarts is ook niet bewerkbaar. Goed zo. Dus dan wil ik bewust een keer naar voren. Kom, eraf. En dan wil ik ook weer terug kunnen. En eigenlijk was dit natuurlijk een lelijke overgang terug. Want dat linkerpaard gaat daarbij hoog lopen. We willen juist dat ze beide nageeflijk naar voren gaan. Goed zo, braaf. Dat ze nageeflijk naar voren gaan en ook weer nageeflijk terugkomen. Dus ik pak die linkervolte weer, waarbij ik het linkerpaard kan bewerken en op de linkerleidsel nageeflijk kan houden. Goed zo, braaf. Want uiteindelijk willen we in het mentechnische gedeelte een laaglopend paard, waardoor hij zijn rug gebruikt en zijn voorbeen naar voren brengt. Op het moment dat een paard hoog gaat lopen, dan krijg je meer een tuigtypische houding, maar ook het voorbeen meer omhoog. En we willen eigenlijk... Goed zo, braaf, die is beter. Nee, en nou rond blijven. Dus pak ik meteen die wending, om haar meteen te leren in het terugrijden laag te blijven. Goed zo, daar. In principe hoeven paarden niet volledig gelijk te zijn. Hoe gelijker, hoe makkelijker het vaak is. Maar het is meer dat ze hun houding gelijk willen maken. Dus bewerkbaar zijn en dezelfde type houding op willen zoeken. Dan dat de paarden zelf heel gelijk moeten zijn. De basisgangen moeten wel overeenkomen. Dus ze moeten redelijk hetzelfde kunnen stappen. Redelijk hetzelfde kunnen draven. Het liefst ook redelijk hetzelfde kunnen galopperen. En op die manier krijg je het meeste kans om een span zo gelijk mogelijk te maken. Kom. Dan gaan we de andere kant weer eens even op. Goed zo, braaf. Braaf, goed zo. Maar we rijden nu naar voren, terwijl we toch een span hebben wat een beetje opgeleid is. Dus we proberen natuurlijk dan ook een keer terug te rijden. En als je gaat verzamelen,
krijg je meestal iets meer front. Nou, dat is niet erg als ze het maar weer gelijk gaan doen. Kom. Kom. Goed zo. En ik heb de luxe met deze twee paarden dat ze allebei gruwelijk kunnen verzamelen. Iets gaat daarbij iets meer oprichting geven, maar blijft in een nagevelijke houding. Het risico zit er nu een beetje in dat Jersey ook weer iets te hoog gaat lopen, het linkerpaard. Maar ze worden nu wel gelijker doordat ik uiteindelijk het rechterpaard hoger in het front ga rijden. Voor de verzameling vind ik dat niet erg. Voor de arbeidsdraaf heb ik ze liever iets lager. Nou, hier en daar zie je het nog een klein beetje naar links en rechts golven. Maar dat mag voor een spaan wat voor het eerst naast elkaar loopt. Kom maar. Goed zo. Goed zo. Kom. En weer naar voren en eruit. Goed zo. Nee, braaf. Oeh. Oeh. Goed zo. Kom. Bij de twee spannen wordt relatief weinig gegalopeerd. Vaardigheid, hindernissen wel, dressuurmatig niet. Terwijl je feitelijk met een span dressuurmatig gereden paarden best een prima galop zou moeten kunnen doen. Alleen die paarden leren het over het algemeen niet. En blijven daardoor dus ook in het span vaak van de galop af. Nou, met 2 ZZ paarden opgeleid dus voor de galop zou je het in principe kunnen doen. Maar eigenlijk is het span mij nu nog iets te onrustig. Met name in de hoofdhoudingen. En als ik rust krijg, iets meer nagevelijkheid, dan zou het in principe ook moeten kunnen. Goed zo, braaf. Braaf, kom. Daarop. Goed zo, dat is 1. Daarop. En dat is 2. En als het goed is zitten ze beide in de linker galop. En dat is fijn van een stukje opleiding. En we hebben meteen een redelijk dressuurmatig galopje. Het hoeft niet hard, ze blijven aan het bit, ze blijven in de tempocontrole. En ze blijven daarbij gehoorzaam. Oeh. Oeh. En van daaruit is het weer terugkomen. Kom. Aan blijven staan, dus actief blijven. Kom, goed zo. Goed zo, meisje. Braaf. Goed zo, meisje. Daar. Goed zo. En gaan we weer een stukje door naar een stukje arbeidsdraaf. Dat is mooi en nagevelijk weer naar beneden komen. Krijg je weer een stukje lossigheid in het span. Dat is braaf. Het zijn allebei nakomelingen van Hessel. Dat is een prettige bijkomstigheid, denk je dan. Want daardoor heb je gelijke zijn paarden. Over het algemeen, en dat weet iedere fokker hier natuurlijk ook, 2 Hessels zijn niet hetzelfde. Dus uiteindelijk maakt afstamming ons niet zo heel veel uit. We hebben over het algemeen ook in de tuigsport veel jaren 2-span gereden. Maar over het algemeen hadden we verschillende paarden in het span, verschillende afstammelingen. En een span, zeggen wij altijd, moet je maken. Op het moment dat je een span hebt wat perfect past qua exterieur, qua afstamming, dan moet het nog gaan lopen. En uiteindelijk de paarden die het meest gelijk waren qua exterieur, liepen bij ons vaak het minst goed in het span. Omdat we een groot paard met een laag front naast een klein paard met een hoog front juist weer heel gelijk konden krijgen. En als je 2 dezelfde maten hebt, waarbij de ene hoog en de andere laag in het front loopt, dan krijg je automatisch een span wat je niet aan kunt passen, want die hoogtemaat doet dan niks mee. Nou, zullen we even een beetje schakelen. Goed, gaan we eerst eens terug naar stap. Goed zo. Goed zo. Het is voor die paarden ook altijd iets anders als ze de hulpen die ze normaal vanaf de bok horen, nu via de geluidsinstallatie horen. Dus op dat moment krijg je vaak ook iets meer spanning. Het is vreemd terrein. Ze lopen, vooral de Jersey natuurlijk, niet veel in het span. En dat geeft ook een beetje de spanning die we nu zien. Maar dat is niet erg. Daarvoor geven we een clinic, kunnen we ook uitleggen wat er gebeurt. Als ik vanuit die stap ze nagevelijk heb en rustig in de ontspanning in een beheersbaar tempo, dan kan ik van daaruit ook weer proberen mijn verzamelde draf op te pakken. Dat kan alleen omdat ze dat kennen. Een span wat geen verzameling kent, is veel makkelijker om vanuit de draf terug te rijden dan vanuit de verzameling. Dus we gaan eens kijken of we deze het oppakken. Let op. Kijk. Goed zo.
Goed zo. Goed zo. Wij zeggen altijd, een tweespan bestaat uit 2 goed lopende enkelspanpaarden. Als ze in enkelspan scheef lopen, gaan ze dat in tweespan ook doen. Dus op het moment dat jij een paard hebt met een probleem in enkelspan, zul je dat in tweespan terugvinden en vaak duidelijker ook. Dus op het moment dat je met een tweespan gaat rijden, moet je eigenlijk al 2 paarden hebben die netjes voor elkaar zijn. Die daardoor gewoon aan het werk kunnen, hun basis kunnen doen. En dat houdt voor ons in, recht kunnen lopen, 2 kanten stelling kunnen geven en aangevelijk zijn. Op het moment dat een spanpaarden bestaat uit 1 scheve, gaat je hele span vaak scheef lopen. Want ze gaan het van elkaar overnemen. Goed zo, kijk. Goed, braaf. En weer terug. Aangeven. En hoe langer je rijdt, hoe meer je ook ziet dat de paarden elkaar toch op gaan zoeken. Dat ze gelijker worden in de houdingen. Dat ik er iets meer aan kan gaan rijden. Hop, hop. Hop, hop. Goed, zo, braaf. En weer terugkomen. Goed. Nageven. Goed zo. Kom. Het zijn 2 hele werklustige paarden. Ze blijven lopen. Dat is natuurlijk super fijn werken. Ook het, denk ik, het sterke punt van het ras. Als je ze voor elkaar hebt. Dat ze rustig blijven. Dat ze nagevelijk blijven. Dat ze hun laten bewerken. En met name ook dat ze heel veel werklust hebben. Nou, dat stukje werklust en dat stukje bewerkbaarheid zorgt er ook voor dat de Friese paarden het in de sport ontzettend goed doen. Dus dat is voor ons reden om met die paarden door te blijven rijden. Dat je en kunt dressuur rijden en kunt vaardigheid rijden, maar die paarden ook een keer in kunt spannen voor een tuigrubriek. En dat maakt het zo leuk om het Friese paard te combineren. Nou, ik kreeg net al even het teken dat ik eigenlijk door mijn tijd heen raak. Dus ik zal afscheid moeten nemen. Ik vind het erg leuk dat ik hier even mocht rijden. We hebben de Fokdag aangeboden. Omdat wij het leuk vinden dat ook een Fokdag een jubileum mag vieren. Dus bij deze van harte gefeliciteerd met het 25-jarig jubileum van de Fokdag. En ik bedank jullie voor jullie aandacht. Dankjewel Udo. Ja, ik ga even knipoog, want ik weet hoe bezeten jij bent van het Friese paard en van de sport. En dat straalde je hier ook uit, want als we dat zagen, hoe je dit uitlegt, maar ook hoe jouw paarden getraind zijn. Ja, in één woord geweldig. En ook voor de eerste keer naast elkaar. Ik zou het thuis vanavond nog niet zo oefenen met 2 wildvreemden naast elkaar. Heel knap. Ik weet niet of de fokkers van deze paarden hier nog zijn. Suzanne Graven, geloof ik. Yvette Pen had gezegd, ik ben druk met mijn veulen. Maar als zij hier is, mag ze even heel snel naar voren komen. Maar dan moet het wel heel snel, want we gaan echt door met het programma. En anders dan gaan wij door. Dan krijgt u een mooie bos bloemen aangeboden door onze voorzitter Karin Hendricks. Prachtig, zo mooi bezit. En natuurlijk dat ze in de handen zijn van Udo. Bij de meesten wel bekend in de mensport. Dan gaan we natuurlijk zo even een prachtige ereronde maken en geven Udo natuurlijk en natuurlijk niet vergeten de groen die erbij op zit. Een geweldig applaus. Zoals u ziet, we hebben een jubileumfokdag. We zijn overgoten met prijzen. En straks, de prijzen kunt u straks ophalen. We zien misschien Udo vanmiddag nog wel een keer weer terug in de baan. We gaan afrijden op de rechterhand, Udo. En we geven natuurlijk Udo de Haan en Groom een geweldig applaus voor dit optreden.
En dan mag er best wel iets meer muziek onder. Vanmorgen hebben we gezegd niet te veel muziek, maar nu mogen er wel iets meer muziek onder. Dankjewel Ludo voor deze geweldige presentatie. Dan gaan we over naar de dekhengsten. We hebben een hele lijst met dekhengsten gekregen. Toch een aantal zijn daar vandaag niet aanwezig van. Er is onder andere Alke, die zal vandaag niet aanwezig zijn. Zou eerst wel komen, maar is niet aanwezig. De Faberke Jasper met een inteelt van 15,7%. Geboren in 2008, maar deze hengst staat lekker op het station in Duitsland en heeft niet de trip gemaakt vandaag hier naar Vragender. Dan gaan we naar de tweede hengst die gepresenteerd zal worden. Even al vooraf, we willen graag de fokkers van deze hengsten, als u alvast paraat wilt gaan staan. Dus de fokkers van deze hengsten wilt u alvast langs de kant u zich gereed houden dat u zo in het midden van de baan kunt komen. Jasper, de baan is voor jou. Hier krijgen we de hengst Mijnte in de baan. Beert keer Anton keer Jelmer. En als je die hengsten achter elkaar noemt, dan praat je natuurlijk over heel veel ras. Allemaal rashengsten, geboren in 2012, Mijnte. Sportelite, Mijnte 490. 1,67 groot, sportelite. Goedgekeurd op afstammelingen natuurlijk. Een hoge fokwaarde voor de stap van maar liefst 111. Een zoon van Beert. En de moeder is de sterk fokkende preferente prestatie Mary Boukje C. En zij is dan weer een dochter van Anton. Zoals ik al aangaf, sportelite, dus hij heeft zijn prestaties ook al gedaan in de sport. En als we dan verder van de polen zien, de zoon van Mijnte, die doet het op dit moment ook uitstekend in de dressuur. Zo won hij de Pavo Friso-bokaal bij de 4- en 5-jarigen. En natuurlijk zien we op dit moment ook Graaf voor Boszorg onder het zadel zijn prestaties vertonen. En dit is ook een zoon van Mijnte. We gaan zo, als we klaar zijn, de hengsten nog even allemaal weer de baan in laten komen. We hebben 4 hengsten, dus we gaan nog 1 keer rond. We geven deze hengsten een geweldig applaus. Mijnte 490. Hengsten zijn de hengstenkeuring gewend, dus u mag rustig applaudisseren. En de muziek mag wat dat betreft ook wel iets harder. Die zijn dat wel gewend. Dan krijgen we de volgende hengst in de baan. Auwert 514, Sport AAA, geboren op 15 maart 2016 en een stokmaat van 1,68 meter. Auwert is een jonge Johannes. Natuurlijk bij iedereen bekend. Hij werd omschreven als een moderne, luxe gebouwde hengst met een goede instelling en een fijne bewerkbaarheid.
Hij beschikt over een draf met filternie, waarbij het voorbeen extra wordt uitgelegd. En ook zijn nakomelingen doen het alweer goed in de sport. En op de centrale keuring in 2023 waren 3 van de 4 jeugdkampioenen een dochter van hem. Geef de Hengst Ouwe nog een groot applaus. Maar ook zeker de lopers. Want ik zal u vertellen, als u deze rondes moet lopen met dit weer, het is niet overdreven warm, maar ik kan u vertellen dat het wel zweten is. Dankjewel. We laten hem nog 1 keer rondgaan. Nog 1 keer een applaus voor Auwert. Ook even voor de fokkers van de hengsten die vandaag wel misschien aanwezig zouden zijn, maar er niet zijn. De fokkers even graag klaarstaan om zo ook even naar het midden te komen. Dat houdt in, als ze aanwezig zijn, dat Martin Vriese, Gert Sent, Karnebeek weet ik niet, er zal de hele familie wel komen denk ik. De Tank, Kranendonk, Schut, want die heeft 2 hengsten gefokt. En Wim Bunt. Dan gaan we door naar de volgende hengst. Na Auwert krijgen we, als het goed is, Hilbrand. Dan gaan we even kijken. Want Mijnte moet natuurlijk even op de kar gezet worden. En daar komt hij al aan. Hilbrand in de baan. En deed het dit jaar niet onverdienstelijk op de hengstenkeuring. En Hengst natuurlijk met een geweldig behang. Wat een manen. Zo willen we de Friese hengsten natuurlijk zien. Hilbrand 5-2-5. Hette keer Alwin keer Heidse. Geboren in 2018, stokmaat 1,67. En zoals we de laatste jaren al in de keuringsbaan zien, doet hij het ook niet onverdienstelijk in de fokkerij. We hebben dan al een aantal hele mooie eerste premieveulens gezien. De moeder van Hilbrand is Sjoukje B. Een eerste premie Kroonmerrie van Alwin. En de grootmoeder is een stermerrie van Heidse. Een hengst die hele goede cijfers in het verrichtingsonderzoek haalde. Mooie hoge cijfers met 86 punten ook voor de menproef. En hij werd omschreven als een plezierige en bewerkbare hengst. En zeer leergierig. En dan gaan we nog 1 keer rond. En dan geven we Hilbrand met zijn geweldige mooie manen nog 1 keer een groot applaus.
En dan krijgen we de laatste hengst in de baan. Nick 538. De fraaie tiende zoon dit jaar. Voor het eerst in de fokkerij ingezet. Uit de modelsport AA Merrie, vrouwtje T van Sessing. Een dochter van de sterk bewegende Bartele 472. En zoals u ziet, een hengst nog met veel jeugdstraling, met veel rasuitstraling. En had dan ook hele hoge fokwaardes op rastype 112, bouw 115, beenwerk 111. De stap werd omschreven als veel buiging en een goed gebruik van het achterbeen. Veel schakelend vermogen. En dat doet hij hier ook. We geven Nick een applaus. En dat is weer de jeugd die eraan komt. Nogmaals zien wij Nick rondgaan. En alvast de fokkers van deze hengsten, u mag klaarstaan. Maar ook de fokker van Alke, Martin Vriese. Mijnte, Getsent, maar die zit volgens mij al klaar. Karnebeek en familie. Van Tank is ook altijd afwachten hoeveel er komen. Kranendonk willen we graag naar de midden hebben. De familie Schut zouden we graag naar binnen willen hebben. En Wim Bunt zouden we graag naar binnen willen hebben. Gerben en Fouke waren er niet. Maar toch willen we graag de fokker van deze hengsten hier hebben. Mans was er helaas ook niet. Maar toch willen we de familie Karnebeek ook even naar binnen hebben. En Alke heeft de lange reis niet gemaakt vanuit Duitsland. Maar Martin Vriese, als hij aanwezig is, willen we die ook graag even in de baan. En dan mogen de hengsten binnenkomen in stap als dat kan. Zijn er 4. Laten we even iets... Melle, kun je opa niet even over het hek hier tillen? Nog niet, hij wil dat niet. Wil hij niet? Eigenlijk zou... Karnebeek senior ook graag even in de baan willen hebben. Maar als het niet lukt, dan hoeft het niet. Het zijn wel mannen die heel veel voor de fokkerij gedaan hebben. En dan is dit toch een moment om hun even in het zonnetje te zetten. 4 hengsten hebben we hier. En wat ik al aangaf, Alke, Mans, Gerben en Fouke zijn er vandaag niet. Een mooi detail van deze 4, maar ook van de hengsten die er niet zijn, is dat deze hengsten allemaal in dit gebied gefokt zijn. En daarom willen we graag deze fokkers van deze hengsten even in het zonnetje zetten. En de een wat langer in de fokkerij als de andere. En daarom is het ook geweldig om niet Karnebeek junior, maar ook Karnebeek senior in de baan te hebben. Even kijken even of Anton Schut ook de mogelijkheid heeft om in de baan te komen. Anton, als het niet lukt, hoeft het niet hoor. Maar ja, eigenlijk ben je een gezicht die we wel in de baan willen hebben. Dus, en ik hoor aan het applaus, Anton, dat je toch even moet komen, hoe moeilijk dat ook gaat. En hij verdient zeker een applaus, want hij heeft voor een paar weken terug een nieuwe heup gekregen. Maar Anton zal Anton niet zijn als hij hier niet komt. Dus als het lukt, Anton,
Dat zou heel mooi zijn. Met ondersteuning van je vrouw. Dan willen we graag even de fokkers bij de hengsten. De fokkers mogen even bij de hengsten gaan staan. Anton mag er ook even tussen gaan staan. Door. Gewoon maar bij elkaar in staan. Ja, gewoon maar tussen de peren staan, maar niet dat je eronder komt. Natuurlijk, vrouwlief mag er ook bij, want je hebt al die dag geproot door die peren met een hurn. Gert, we willen jou ook even bij de hengst Mijnte. Dan zien we daar Anton Schut staan. De fokker van Gerben en Fouke. En de fokkers natuurlijk van Nick. De gebroeders Stank staan er. Natuurlijk geweldig om te zien dat het Friese paard niet alleen gefokt wordt in Friesland, maar ook daarbuiten. De dekhengsten die hier op een rij staan, de 4, maar ook de aantal die niet vandaag aanwezig konden zijn, die ook gefokt zijn in dit gebied. In totaal zijn dat de hengsten Alke, Mijnte hier wel aanwezig, Mans helaas niet aanwezig, maar de familie Kannebeek wel aanwezig natuurlijk. Nick aanwezig met de gebroederstank. Auwert aanwezig met Kranendonk, dat weet ik niet zeker. Schut, Gerben en Fouke. En Hilbrand gefokt door Wim Bunt. Een uniek momentje hier in Oost-Nederland. En de fokkers krijgen een mooi bord aangeboden door de kunstenaar Merte van Lens. De borden zijn door haar met een penseel getekend. Alle fokkers van deze hengst krijgen zo'n geweldig mooi bord aangeboden. Langzaamaan mogen de hengstveulens zich alvast gaan klaarmaken. We hebben nog eventjes, maar de hengstveulens mogen zich alvast naar de vooropstelling gaan begeven. Zo. Dus even nog de tijd, de nummers 8, 9 en 10. Maar we werken langzaamaan naartoe naar de kampioenschappen. Fokkers en eigenaren van deze hengsten, van harte gefeliciteerd. Een kostbaar bezit, een heel mooi bezit. We genieten natuurlijk altijd van de hengsten op de hengstenkeuring, maar nu genieten we hier in het prachtige vragender van deze jongens. En we geven eerst nog even geen applaus. We wachten even dat iedereen op een veilige afstand is. Nee, hij doet het wel. Nee, ik werd even erop geduid dat hij het niet deed, maar het kan ook zijn hij ouder en dat de oortjes wat minder worden, maar ik heb het.
Leuk, we staan opgesteld. We mogen de eigenaren willen we graag even weer iets naar het midden hebben. En natuurlijk geweldig om te zien hoe soms hele families met de dekhengsten en de Friese paarden bezig zijn. En dan gaan we nog één keer genieten van een ereronde en dan gooien we er een leuk muziekje onder. En houd afstand, jongens. En dan kunnen we rustig even een mooie draf laten zien en de muziek eronder. Anton, ga maar hem zitten. Ga maar zitten. Je moet nog een blijven in de banen. Een geweldige presentatie van deze hengsten. En dan geef ik zo de microfoon aan Karin Hendricks, onze voorzitter. De eigenaren van de hengsten mogen de baan verlaten. Alleen Anton Schut willen we nog even in het midden houden. Want die moet nog even rust nemen, want dat heup kan nog niet te veel belast worden. En dan willen we graag Richard ten Tije even naar midden hebben. Richard ten Tije graag even naar het midden. En Anton blijft nog even zitten. De anderen mogen vertrekken. Dank. Ontzettend dank. Alleen Anton blijft. En we willen graag Richard ten Tije naar het midden hebben. Ja, 25 jaar terug weet ik nog maar heel goed te herinneren dat we als bestuur van Midden-Nederland bij elkaar zaten. En dat de Achterhoek zei, we willen misschien zelf wel een fokvereniging beginnen. En na goed overleg destijds ook met Anton erbij, hebben we dat toen gedaan. We hadden toen nog een fokdag in Midden-Nederland met meer dan 200 veulens en 500 aanmeldingen. En dat is wel iets minder geworden allemaal, maar we hebben er denk ik een hele mooie fokvereniging hier in Oost-Nederland aan overgehouden. En daarbij geef ik nu het woord aan Karin Hendricks. Ik wil eerst alle toeschouwers, medewerkers, vrijwilligers en sponsoren heel hartelijk bedanken dat zij deze dag toch mogelijk maken. Zonder jullie wordt het niet zo'n mooi evenement en blijft het niet zo'n mooi evenement. Dit jaar voor het eerst hier in Vragender. Bijzondere locatie, maar voor ons goed bevallen. En ik hoop ook voor jullie als leden en de hengststallen, de trainingsstallen, die moeten het ook allemaal maar doen. Dus daar zijn we heel blij mee en dankbaar voor. Maar we zijn heel dankbaar voor twee leden die hier in het midden zitten. Ten eerste Richard ten Tije. Ik weet dat hij hier niet graag in het midden zit, dat hij liever achter de schermen bezig is. Maar hij was betrokken bij de oprichting van de vereniging. In 2000 is het genoteerd bij de notaris. En van daaruit altijd betrokken gebleven als bestuurslid. En altijd betrokken gebleven achter de schermen om alles voor te bereiden voor de fokdag en de stamboekkeuring. De vrijwilligers te organiseren. Zorgen dat we ook de vrijwilligers in het zonnetje plaatsen. Met zijn eigen fokkerij van Stal van het Elsmos heeft hij hele goede producten gebracht. Helaas net niet inderdaad het hoogst haalbare, hè? Goed gekeurde hengst. Dus wie weet over 5 jaar dat we je wel gaan huldigen hier met een goed gekeurde hengst. Daar gaan we voor. Samen met Hermine natuurlijk, die helpt hem ook altijd bij. Is ook wel betrokken bij ons met de vereniging om hier achter de schermen te helpen. En het was misschien pijn in zijn hart dat we Amdelde hebben verlaten. Maar misschien gaan we volgend jaar wel weer terug. Dat hangt van de evaluatie aan. Maar we zijn dus heel erg dankbaar en willen dus hierbij ook heel erg hartelijk bedanken voor al je inzet. En ik hoop dat je het nog blijven doen. En we willen je dus als erelid gaan benoemen. Dus daar hoort een klein presentje bij. Eén momentje.
En natuurlijk even een applaus voor Richard ten Tijen. 25 jaar actief bij deze vereniging. Wij vinden het heel bijzonder natuurlijk en ook een beetje ongemakkelijk dat hij hier zo in het middelpunt wordt geplaatst, maar het is zo dik verdiend. Dus we gaan zo meteen een ereronde maken met de ereleden, maar we gaan ook nog even door naar Anton. Die hebben niet voor niks hier in het midden van de ring gehouden, want ook jij gaat dus erelid benoemd worden. Want we zijn trots dat je zo lang al bij onze vereniging ook betrokken bent. Misschien niet vanaf de oprichting, maar wel vrij snel daarna. 2 goedgekeurde hengsten, hè, Gerben 479 en Foeke 520. Super trots met de Olde van Mettematen, stalfokkerij. Iedereen weet die naam en weet dat ze daaraan de zeer rastypische Friese hebben, maar wel met brand erin. Hè, dat het geen makkelijke, niet wel brave paarden, maar wel heel werklustig. Dus van daaruit denkt hij ook nog steeds mee in de gezondheid van het Friese paard. Actief achter de schermen betrokken bij de discussies die we daar met elkaar over hebben. Ik waardeer altijd zijn inzet en ook de leuke discussies die we samen hebben. Dus vandaar dat we dus ook jou als erelid willen benoemen. Lisbeth willen we waarderen voor het feit dat ze altijd jou steunt hier in deze evenementen en dat je ook vandaag hier kon zijn. Extra bijzonder. En wat we ook gaan doen is dat we straks een wisselbokaal gaan uitreiken. Die wordt elk jaar uitgereikt aan de beste 3-jarige merrie en die gaat de Olde Mettematen bokaal heten. Dus dan wordt op die manier nog een keer extra in het zonnetje gezet. Dus dankjewel Anton. Dus Anton, blijf nog maar eventjes zitten. Je mag ook de hele middag hier wel blijven zitten. Vinden we hartstikke leuk. En we gaan zeker nog jaren van jou genieten hier op de Fokdag. Want er zit weer een nieuwe heup in, dus dat gaat helemaal goed komen. Anton die gaat het helaas niet redden om op de koets plaats te nemen, maar Richard willen we graag een ereronde geven. Dus je mag bij Udo op de tweespan op de koets gaan zitten, achter het tweespan. En dan krijg je de welverdiende ereronde. Helaas kan Anton er niet bij zitten, maar die zal je hard aanmoedigen hier in het midden van de baan. Dankjewel Udo dat je dit ook weer mogelijk maakt. Anton gaan we niet op de koets zetten, want dat is nog even te moeilijk met zijn nieuwe heup. Richard heeft plaatsgenomen op de koets en naast Udo en die geven natuurlijk een ovatie. 25 jaar betrokken bij deze vereniging, veel gedaan. Een man met niet zoveel woorden, maar een man met heel veel daden, heel veel werklust en inzet, altijd aanwezig. Dankjewel Richard. En natuurlijk hopen we dat je nog jaren betrokken blijft bij deze vereniging. En zoals ik aangaf, Anton blijft nog even in het midden zitten. Hij zegt net, we vroegen aan hem, ga je zo de bokaal ook uitreiken voor de eerste keer aan de beste 3-jarige? En toen gaf hij aan, ik kan er nog wel wat doen. Dus dat gaat hij doen. Anton blijft nog even in het midden zitten. We geven deze 2 ereleden nog eenmaal een applaus. En dan gaan we verder met het middagprogramma. En dan mogen de hengstveulens 8, 9 en 10 naar de baan komen. En de jury ook graag naar het midden van de baan voor het kampioenschap hengstveulens en merrieveulens. Ik denk de juryleden Wieneke Blom, Ulrike Bijsner en Petra Smit, die vanmorgen ook de veulens hebben gekeurd. Die mogen naar het midden van de baan komen en dan mogen ook de hengstveulens al plaats maken voor de ring. Dan gaan we zo de 3 veulens in stap in de baan zien. Daarna gaan ze de baan verlaten en gaan ze 1 voor 1 draven. En jullie als voorbrengers, de baan is heel groot. Jullie mogen hem rustig ietsjes kleiner maken, want het is wel een enorme baan. Dus als jullie de hoeken iets of de bochten iets afsnijden, hebben wij niet zo'n probleem mee. Het is warm.
En Udo natuurlijk ontzettend bedankt dat je hier was. Nogmaals een applaus voor Udo de Haan. Dan willen we graag de volgende Henks Veulens in de baan. Nummer 8. Bart van Stalsjever. De jonge Boet uit de Alwin. Van fokker-eigenaar J. Schever uit Linden. Dan willen we nummer 9 in de baan. Bart G. De jonge Martsen uit een Duitse moeder. Fokker-eigenaar GHJM Gastenveld uit Vragender. En nummer 10. Astron van Ourum. Een jonge Kanne uit de Norbenmerrie. En fokker-eigenaar is Urzi Aleg uit Obersaxen. En als u denkt, waar ligt Obersaxen? Dat ligt in het mooie Zwitserland. Als je de Achterhoek ietsjes verder doortrekt, dan kom je ook zo in Zwitserland. Dus wat dat betreft doen we dat vandaag maar gewoon bij Oost-Nederland. 8, 9 en 10. En Urzi is ook overgekomen uit Zwitserland om vandaag de verrichtingen van haar veulen te zien. We hebben nummer 8 en 10. Ik zie nog niet nummer 9. Even de vraag, is die nog aanwezig? Als die niet aanwezig is, dan gaan we beginnen met het kampioenschap. Is 9 afwezig of niet? Kan iemand ons niet aanwezig? Graag met spoed naar de baan. Want in principe zijn we begonnen met de keuring. En natuurlijk als de veulens zo gaan draven en het is een jubileumjaar, dan verwachten we van jullie ook een beetje applaus. Dat mag rustig. We wachten nog eventjes en anders sluiten we de baan. Nog eenmaal het verzoek en anders dan beginnen we. Alvast een verzoek aan de merrieveulens, houdt u gereed. Zodat we het programma een beetje door kunnen laten gaan, ook in verband met de warmte. Nee. Dan hebben we de groep compleet. 8, 9 en 10. Even rustig rondstappen en dan mogen jullie zo de baan verlaten en dan mogen jullie 1 keer ronddraven. We hebben alleen de beste, dus we hebben dan alleen een kampioen. De jury heeft ze allemaal gezien vanmorgen, dus we hoeven niet meer op te stellen. Dus we gaan de baan uit, of 9, 8 mag in de hoek wachten, dat de andere 2 even de baan hebben verlaten en dan gaan we beginnen met het kampioenschap.
Mogen 9 en 10 even de baan verlaten. En bij een kampioenschap willen we zo ook graag een mooi muziekje eronder. Want daar worden ze vaak alleen maar mooier van. En natuurlijk mag u mee applaudisseren. Dit zijn de beste van vanochtend. En we gaan eerst genieten van nummer 8. En wat ik al aangaf, er mag wel iets meer muziek onder. Bart van Stalsjever, Boet keer Alwin. Fokker-eigenaar J. Schever Linden. Nummer 8. Dat was de presentatie van nummer 8. Dan krijgen we, je mag de baan verlaten, hek open, dan mag die de baan uit. Dan mag nummer 9. Dan mag nummer 9 binnenkomen, Bart G. Geboren op 15 mei 2024, de jonge Martsenzoon uit Duitsen. Fokker-eigenaar GHJM Gastenveld uit Vragender. En u mag rustig applaudisseren hoor, voor dit veulen. En dat was de presentatie van nummer 9. Dan krijgen we nummer 10 in de baan. Astron van Aurum, geboren op 18 mei, een zoon van Kanne, uit een sterrensport dubbel A-merrie van Norwert. Fokker-eigenaar Urzi Alig uit Obersachsen. En ook bij deze mag u weer applaudisseren. En dat was de presentatie van nummer 10. Dan mogen jullie alle 3 weer in de baan komen. Nummer 10 mag in de baan blijven. Dan mag 8 en 9 er weer bijeenkomen. En dan mogen de merrieveulens zich alvast gereed houden. Nummer 25, 33, 41, 28, 34, 44 en 38. Nummer 8 mag weer voorop, nummer 9 mag volgen en daarachter nummer 10. En dan geef ik zo, ja. En dan geef ik de microfoon aan Wieneke Blom. Vanmorgen hebben wij 12 hengstveulens gekeurd. Daarvan ziet u nu in de baan de 3 eerste premies die wij hebben kunnen uitdelen. Een hele mooie collectie veulens, allemaal mooi rassig, goed in het type, met goede beweging. En wij hebben gekeken naar het meest complete veulen. En wij hebben gekozen voor een veulen dat goed in het rastype staat, luxe gelijnd is, de hals er goed op heeft, een voldoende bovenlijn heeft, een voldoende kruisligging. Maar wat met name opvalt in beweging, door lossigheid en lichaamsgebruik, zowel in stap als in draf. En dat is nummer 8. Dankjewel Wieneke. Nummer 8 mag opstallen. En natuurlijk onze dank naar nummer 9 en nummer 10.
Ook 2 geweldige veulens. En bedankt voor de presentatie. En ook zeker wel thuis. Ze hebben er een lange dag op zitten. Nummer 8 mag opstellen. En nogmaals een verzoek aan de merrieveulens. Wilt u alvast naar de vooropstelling komen? 25, 28, 33, 34, 38, 41 en 44. Ook even graag de fokkers van nummer 8 bij dit veulen. Wie zijn de fokkers? Oh, daar komen ze al aan. Bart van Stalsjever. De jonge Boet. De moeder van Alwin. En gefokt in Linden bij de familie Sjever. En we krijgen natuurlijk van alles aangeboden en ook een gesponsorde zakvoer door Florian Horsefood, die ook met een stand hier vandaag staat. Sponsort deze rubrieken veulens. En ze krijgen ook een mooi halster van Monere. Het hengstveulens krijgt even een correctie, een zakvoer van Lavoor. En straks het beste merrieveulen krijgt een zakvoer van Florian Horsefood. De foto's. En dan gaan we beginnen aan een mooie eerronde. Fokkers-eigenaren, van harte gefeliciteerd met dit mooie hengstveulens. Nummer 8. Bart van Stalsjever. Boet keer Alwin. En dan gaan we over naar het kampioenschap merrieveulens. Graag willen we daarbij als eerste binnen hebben nummer 25, dan 28, 33, 34, 38, 41 en 44. Totaal 7 veulens die gaan rondstappen. Jullie mogen nu binnenkomen. Ze moeten nog wel alle 7 rondstappen en draven, maar dan mag ook nummer 52 zich al gereed houden, het Twenter, voor het jeugdkampioenschap. Dus nummer 52 mag zich al rustig iets op de achtergrond gereed houden. De merrieveulens mogen voor ons betreft binnenkomen. Nummer 25, 28, 33, 34, 38, 41 en 44.
Nummer 25, Bibi van der Gonda. Een Kees Keer Menne. Fokkereigenaar G.J. Kannebeek en Merle Slagers uit Goor. ...28, Aafke van de Heide. De herren keer Alwin van fokkereigenaar M. Teunissen uit Warnsveld. Nummer 33, Anne-Janneke van de GK Hoeve. Een Kees keer Pier en fokkereigenaar GK Hoeve uit Nijkerk. En dan nummer 44, Aisha van Stal Vrolijk. De Lammert keer Omer. Fokkereigenaar J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. Krijgen we nummer 34. Banig van Litse Generaal. Teun keer Hessel. Fokker IR Pen uit Heelweg en de eigenaren zijn IR Pen uit Heelweg en T. de Boer uit Sint-Johannesga. Nummer 38, Ayana van de Krinshof. De Waander keer Maurits van Manuela Jansen uit Kranenburg. En dan stapt rond nummer 41 Barones R. van Twillens, de jonge Waander Gjalt van de fokker-eigenaar G.J.J. Boersma en J. Bijlaat uit Stegeren. Dat waren ze. Een grote groep, 7 stuks. En dan gaan we kijken wie wordt er de beste van deze 7. Als de laatste de baan verlaten hebben, dan geven we de hele baan aan Bibi van der Gonda. Geboren op 20 april 2024. De jonge Kees. Moeders vader is Menne. En de fokker-eigenaren zijn G.J. Kannebeek en Merle Slagers uit Goor. Nummer 25. En u mag rustig een applaus geven. En dat was de presentatie van nummer 25. Dan mag nummer 28 binnenkomen. Aafke van de Heide. Herre keer Alwin van de familie Teunissen uit Warnsveld. Nummer 28. Mag 33 binnenkomen, nummer 33. Aafke Z.
nummer 33. Anne Janneke van de GK Hoeve. Anne Janneke van de GK Hoeve. Kees Keerpier, fokker-eigenaar GK Hoeve Nijkerk, nummer 33. Krijgen we nummer 34 in de baan. Bannig van de Lietse Generaal. En Teun Keer Hessel. Fokker IR-pen uit Heelweg. Eigenaren IR-pen uit Heelweg. En T. de Boer uit Sint-Johannesga. Nummer 34. En dan krijgen we nummer 38 in de baan. Toch? Ayana van de Krindershof. De Waanderkeer Maurits van Manuela Jansen uit Kranenburg. Gefokt in eigendom van haar. Nummer 38. Dan gaan we naar nummer 41. Nummer 41, Barones R. van Twillens. De vader is Waander, moeders vader is Geld. Fokker-eigenaar G.J. Boersma en J. Bijlaert uit Stegeren. Nummer 41. Dan krijgen we de laatste, nummer 44. Aisha van Stal Vrolijk. Lammert keer
Omer. Fokker-eigenaar J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. Nummer 44. En dan mogen jullie weer in catalogusvolgorde binnenkomen. Allemaal weer in catalogusvolgorde. Nummer 25, 28, 33, 34, 38, 41 en 44. Nummer 52 mag inmiddels al wel naar de vooropstelling komen. De tweejarige nummer 52 mag al naar de vooropstelling komen voor het jeugdkampioenschap. Maar eerst gaan we kijken welk merrieveulen wordt hier vandaag kampioen. We hebben 1 kampioen. De jury bekijkt ze nog een keer nu in de groep. En dan geef ik zo de microfoon aan Wieneke Blom. En die zal gaan vertellen wie de beste van deze 7 is. 7 mooie eerste premievullens vanmorgen. Maar er kan er maar 1 kampioen worden. Dan geef ik de microfoon aan Wieneke Blom. En zij gaat vertellen welk veulen van deze 7 de kampioen is. We hebben vanmorgen 22 merrieveulens gekeurd. En maar liefst 7 eerste premies kunnen uitdelen. Een hele mooie, rijke groep veulens met veel kwaliteit. Nou, we hebben wederom gezocht naar het meest complete veulen. En het lag best wel dicht bij elkaar. Maar we hebben gekozen voor het veulen met heel veel front en een hele mooie rastype, goed gebouwd en een heel sterk, krachtig bewegend achterbeen. En dat is veulen nummer 25. Dankjewel, Wieneke. Bibi van der Gonda. De stalnaam zegt er dan een beetje in eigendom en gefokt door de familie Karnebeek. En Merle Slagers natuurlijk. De jonge Kees uit de Men en Moeder. En dan willen we graag de fokker-eigenaar even in de ring.
En deze kampioen krijgt ook een zakvoer aangeboden door Florian Horsefood. En natuurlijk willen we even de eigenaren ook bij dit veulen. Net moesten we nog even vragen of Kannebeek senior in de baan wilde komen. Maar nu wil hij graag naar de baan. Ik zie dat hij de smaak te pakken heeft. Van harte gefeliciteerd met dit mooie veulen. Nummer 25, Bibi van der Gonda. En de felicitaties worden in ontvangst genomen. Een geweldig gezicht. Kannebeek senior met kleindochter. En zo wordt de fokkerij verder gezet door de familie. En dat is natuurlijk prachtig om te zien. Nummer 25, kampioen bij de Merrie Veulens. Gaan we nog even genieten van een eerronde. En dan mag nummer 52 zo naar de baan komen. Even oppassen dat we geen ongelukken krijgen. Nou Ingrid, zoveel foto's. Oh, moeten ze stilstaan? Wie? Kannebeek of het Veulen? Oké, dankjewel. Van harte gefeliciteerd familie Kannebeek. En Merle natuurlijk ook. En geniet nog even van de ereronde van dit mooie veulen. Geef het een applaus. Bibi van der Gonda. Geweldig om te zien, zoveel paarden gefokt, zoveel meegemaakt, een hengst gefokt en dan nog zoveel emotie. Geweldig. Dan hebben we vanmorgen de Enters en de Twenters gehad in baan 2. Daarvan heeft 1 Twenter een tweede premie gekregen, dus die mag naar de baan komen. Of een eerste premie, sorry, correctie, eerste premie gekregen. En die mag naar de hoofdring komen, nummer 52. Nummer 52 mag naar de baan komen. En dan willen we meteen de jury in de baan. Ik zie Manuel Gasseling, Corrie Terpstra en Marissa Visser binnenkomen. En dat houdt ook in dat nummer 52 in de baan mag komen voor het jeugdkampioenschap. We hebben er maar 1, dus de keuze zal wat dat betreft niet zo moeilijk zijn. Maar we gaan natuurlijk wel even genieten van dit paard.
Nummer 52 staat opgesteld voor de jury. We laten ze even een klein stukje stappen en dan draven. Tessa van der Marren, geboren op 23 mei 2022. Een dochter van Tiemen en de moeder is een Maurits. Fokker is Kaas Sipma uit Aalsum en de eigenaar is Toeterij-galopper uit Berkel en Roderijs. Nummer 52. En natuurlijk mag deze Mary ook even een applaus hebben. Want ze heeft geen concurrentie. Ze is ook al de jeugdkampioen dus. Geniet even van deze prachtige beweging van deze Mary. En dan mogen jullie weer opstellen hier midden in de baan. En dan geef ik even de microfoon aan Manuel voor een kleine toelichting. Ja, dan zijn we al aangekomen aan het jeugdkampioenschap. Nou ja, we hebben er eentje terug. We hebben vanochtend 2 enters gekeurd en 5 twenters. Nou, nummer 52 terug met een eerste premie. Ja, het is een twenter die goed in het rastype staat. Ook een goed en correct exterieur heeft. Goed fundament eronder. In stap zien we een actieve stap met een goede takt daarin. En nu ook weer in draf laat ze zich goed zien met een goed achterbeen gebruikt. Een lichtvoetige draf. Ja, een terechte eerste premie en jeugdkampioen van vandaag. Van harte. En dan wou ik zeggen, dan mag u rustig een applaus voor geven. Nummer 52, Tessa van der Marren. Fokker, eigenaar. Van harte gefeliciteerd. En deze Mary krijgt ook weer een zak voer aangeboden door Vlogman Diervoerders. En natuurlijk een prachtig metalen bord. Aangeboden door Vrieling. Altijd weer aanwezig, Vrieling, op de Fokdagen. En sponsort ook altijd een rubriek. Dat was de presentatie van nummer 52. Tessa van der Marren, kampioen jeugd Oost-Nederland 2024. Dan willen we graag de 3-jarige Marys naar de baan. 3-jarige Marys naar de baan. Nummer 73 en 83 voor het kampioenschap. 73, 83 voor het 3-jarig kampioenschap. Maar we gaan eerst nog even genieten van de machtige bewegingen van deze mooie twenter nummer 52. En die zien we straks nog terug voor het algeheel dagkampioenschap. En er is inmiddels de jury gewisseld. De volgende jury staat in de baan. Sabine Zwaga, Antje Holtrop, Frans Smits en Piet Bergsma.
De twee beste driejarigen van deze ochtend. Nummer 73, Pien van HMV. Die jonge Auwert uit een alwinmoeder. Fokker-eigenaar Friesenstal van HMV uit Olst. Nummer 73. En nummer 83. Sina S.A. Een jonge Teun uit een alwin. Fokker-eigenaar A. van der Per uit West-Vleteren. Nummer 83. Twee driejarige merries die vanmorgen een eerste premie behaalden bij de driejarigen. En we hebben hier een kampioen en een reservekampioen. En dat houdt ook in dat we deze twee paarden straks terug gaan zien voor het algeheel dagkampioenschap. En dat we dan dit jaar hebben natuurlijk een nieuwe prijs uit te reiken. De Oldemette bokaal. En die zal ook uitgereikt worden door Anton Schut zelf. Jullie mogen naar de jury komen stappen en dan overgaan in draf. Nummer 73, Pien van HMV. Auwert keer Alwin. Nummer 83, Sina S.A. De Teun keer Alwin. Nummer 83. Dan mogen jullie allebei weer in de baan komen. Jullie mogen binnenkomen. Het is niet zo'n grote groep. Ik denk dat de jury er wel uit is. Ik geef de microfoon aan Sabine Zwaga. Ja, dankjewel Dick. Kampioenschap driejarigen. Vanochtend 5 rubrieken driejarigen gekeurd. Verschillende stermerries en 2 met een eerste premie die u hier weer terug ziet in de baan. En die zich alle 2 weer eerste premie waardig presenteren. We waren er eigenlijk unaniem over eens welke de kampioen en welke de reservekampioen mag worden. Los van het feit dat het 2 hele goede paarden zijn, is er 1 die er bovenuit steekt met een heel modern type en een hele fijne draf met heel veel beentechniek. Reservekampioen van de Fokdag hier in Oost-Nederland is catalogus nummer 83, kampioen nummer 73.
Dankjewel Sabine voor de uitleg van deze twee prachtige driejarige merries. Nummer 73 kampioen en nummer 83 reservekampioen. En voor het eerst gaan we dus de Olde met de bokaal uitreiken. Die wordt ook uitgereikt door Anton Schut. Nummer 73 in eigendom, de Friesenstal van HMV, oftewel van Henny Vloedgraven. Pien van HMV. De jonge Auwert keer Alwin, kampioen bij de driejarigen. Maar direct daarachter gevolgd door Sina S.A. De Teun keer Alwin dochter. Fokker-eigenaar A. van der Per uit West-Vleteren. Fokkers-eigenaren van harte gefeliciteerd met dit prachtige resultaat. En natuurlijk met de mooie wisselbokaal die nummer 73 heeft gewonnen. De Olde met de Mote wisselbokaal die uitgereikt wordt door Anton Schut. Natuurlijk krijgen ze van Florian Horsvoet een zak voer en een prachtige deken van Monaire. En Grazioso Zadels biedt een mooi zadeldekje aan. Anton Schut en vrouw hebben de prijs, de wisselbokaal uitgereikt en gaan de baan verlaten. Ook de nummer 2, de reservekampioen nummer 83, heeft van Florian Horsvoet het een en ander gekregen. En Martijn Stallebouw heeft een mooie deken aangeboden. Nummers 73 en nummer 83 zien we vanmiddag terug voor het algeheel dagkampioenschap. En dat duurt niet zo heel lang meer. Dan gaan we nu naar het kampioenschap 4 jaar en ouder. Maar we gaan eerst nog even genieten van een ereronde van deze twee merries. Nummer 73 en nummer 83. En die gaan we straks nog weer terugzien voor het kampioenschap. En dan mogen de nummers 92, 95, 96, ja. 92, 95, 96 en 98 mogen terugkomen, of mogen nu naar de baan komen voor het kampioenschap 4 jaar en ouder. Dan gaan we weer even van jury verwisselen. Krijgen we Manuel Gasling, Corrie Terpstra en Marissa Visser weer even midden in de baan.
De jury staat klaar en jullie mogen binnenkomen. Nummer 92, nummer 95, 96 en 98. Chiara van Zomerstaten, nummer 92, de Johannes Kerwikke, gefokt bij Zomerstaten BV en in eigendom van Cor van Engelenhoven. Dan hebben we nummer 95, Maaike van de Kemke, de Timenke Jensen, fokker-eigenaar M.J. Vriese uit Nede. Dan hebben we 96, Tjikke BT. Een kroonmerrie uit de combinatie Norbert keer Erik, gefokt bij Timmer in Tiel. En in eigendom van BB van Duivenvoorde uit Ommeren. En dan hebben we 98, Diamant M, de kroon triple A merrie uit de combinatie Julius keer Heidse. En fokker-eigenaar M. Milgien uit Deurningen, nummer 98. 4 merries terug voor het kampioenschap 4 jaar en ouder vandaag hier in Oost-Nederland op de Fokdag. En dat was de presentatie van nummer 92, Chiara van de Zomerstaten. Krijgen we nummer 95. Maaike van het Kemke, Timen keer Jensen, fokker-eigenaar M.J. Vriese uit Nede, nummer 95. Presentatie van nummer 96, Tjitske BT, Norbert keer Erik. En dan mag nummer 98 in de baan komen. Diamant M. Een kroonmerrie van Julius, moedersvader Heidse. Nummer 98.
En allemaal merries die we waarschijnlijk of wel bijna zeker terug gaan zien straks op de centrale keuring in Harig, half september. En dan mogen jullie weer met z'n vieren in stap in de baan komen. ...92 voorop, dan 95, dan 96 en dan 98. Dan hebben we de groep weer compleet. 4 stuks. Helaas zullen er 2 de baan moeten verlaten. Maar ik denk 4 prachtige Friese paarden hier in de kampioenskeuring. 4 jaar en ouder. Ja, wie wordt kampioen? Wie wordt de reservekampioen? En die 2 gaan we natuurlijk straks ook terugzien voor het algeheel dagkampioenschap. Wat we hierna meteen gaan krijgen. En ook geweldige muziek onder deze mooie paarden. Dat verdienen deze 4 merries. Ik geef het woord aan Manuel Gasseling. Ja, dankjewel Dick. Ja, we hebben vanochtend al verschillende rubrieken 4 jaar en oudere merries gekeurd. Deze 4 hebben we terug laten komen met een eerste premie. Zullen ze even kort doornemen. Nummer 92, een merrie die goed in het rastype staat, ook goed in verhouding is, correct beenwerk heeft. Die laat een voldoende presentatie in stap zien. Het zal wel wat ruimer kunnen stappen, maar wel een functionele draf die veel gedragenheid toont met veel beentechniek. En dan hebben we nummer 95, ook een jeugdige uitstraling met een goede halsvorm. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, wel een correcte en krachtige stap. En liet ook een functionele presentatie in draf zien. Dan hebben we nummer 96, ook een jeugdige merrie. Die wel duurzaam uitstraalt met correct exterieur, kwaliteit, voldoende kwaliteit in het fundament. Een goede ruime stap en ook weer een voldoende presentatie in draf liet zien. Dan hebben we nummer 98, ook een merrie die veel jeugd uitstraalt, die veel front heeft, goed in verhouding staat. Hard en droog beenwerk heeft, die stapt krachtig en ruim. Die ook net weer een krachtige draf liet zien met een goede houding. Ja, ik denk 4 hele mooie paarden. En ja, laten we eens beginnen met de reservekampioen. Ook een mooie complete merrie die ook nu weer zich goed presenteerde. De reservekampioen hebben wij gemeend te maken nummer 92. Van harte. Ja, en dan de kampioen. Ja, voor ons het meest complete paard vandaag, die elke keer weer goed gepresteerd heeft en ook heel correct is in zijn bouw. Voor ons is dat vandaag nummer 98. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Dankjewel Manuel voor de uitleg van deze 4 mooie paarden. Kampioen nummer 98 en reservekampioen nummer 92. 92 Chiara van de Zomerstaten, de reservekampioen de Johannes uit de Wikke. Gefokt bij Zomerstaten BV Mijnsheerensland en in eigendom van Cor van Engelenhoven uit IJzendoorn, nummer 92 reservekampioen. En die gaan we zo ook terugzien voor het algeheel dagkampioenschap. En dan krijgen we 98
Diamond M. De kroon triple A-merrie van Julius uit de moedersvader Heitse en fokker-eigenaar M. Milgien uit Deurningen. Beide merries kunnen zo straks bij de baan blijven, want we gaan hierna voor het algeheel dagkampioenschap. Dan krijgen we daarbij de 2 3-jarige merries weer in de baan. 73 en 83 en het Twenter nummer 52. Jullie kunnen naar de vooropstelling komen. Vlogman Diervoerders sponsort ook deze rubriek. Gracioso zadels. Verstrekken een heel mooi dekje. En de reservekampioen krijgt een prachtige emmer van Florian Horsvoet. En ontvangt een deken van Martijn Stallenbouw. Dan gaan we zo over naar het algeheel dagkampioenschap. Dan gaan we natuurlijk weer even wisselen van jury. Manuel Gasseling blijft in de baan staan. We willen graag Sabine Zwaga dan in de baan. En Winneke Blom. Dus Winneke Blom, Sabine Zwaga en Manuel. En natuurlijk willen we de heer Bak namens het bestuur graag midden naar de baan hebben om het mooie kampioensbord uit te reiken. Maar eerst even een applausje voor deze 2 prachtige merries. Nummer 98 en nummer 92. En natuurlijk een applaus voor deze merries. 98 en 92. En we gaan ze terugzien zo voor het algeheel dagkampioenschap. Dan gaan we weer even van jury wisselen. Manuel Gasseling blijft staan. Sabine Zwaga mag in de baan komen. Winneke Blom. En Antje Holtrop. En meneer Bak namens het bestuur, die het prachtige bord gaat aanreiken aan de Fokdagkampioen. Nummer 52 voorop de jeugdkampioen Tessa van der Marren, de Tiemen Keermaurus. Dan hebben we nummer 73.
De 3-jarige Pien van HMV. Dan krijgen we nummer 83. Sina SA, de Teun keer Alwin. Dan krijgen we nummer 92. Chiara van Zomerstaten, de Johannes keer Wikke. En nummer 98, Diamond M, de Julius keer Heitse. 5 paarden die gaan strijden op het kampioenschap. Wie wordt er kampioen vandaag in Oost-Nederland en wie wordt er reservekampioen? Dan mogen jullie vanuit de ingang recht naar de jury komen stappen. En dan weer links afslaan en dan in draf overgaan. De 2-jarige mag richting de jury stappen, nummer 52. Richting de jury stappen en dan linksaf. En overgaan in draf. 52, Tessa van der Marren. Tieme Kim Maurits. Fokker K. Sipma en in eigendom van Stoetrij Galoper. Nummer 52. Dan mag de volgende in de baan komen, nummer 73. En dan mag je overgaan in draf. Nummer 73. Pien van HMV, Auwert keer Alwin. Fokker-eigenaar Vriesenstal van HMV uit Olst. En dan krijgen we de volgende in de baan, nummer 83. Sina SA, Teun keer Alwin, Fokker-eigenaar A van de Per uit West-Vleteren. Nummer 83. Dan krijgen we nummer 92, Chiara van de Zomerstaten. Johannes keer Wikke. Fokker Zomerstaten BV, Mijn Serensland. Eigenaar Cor van Engelenhoven uit IJzendoorn. Nummer 92.
En dan krijgen we nummer 98 Diamond M. Een kroon triple A-merrie van Julius, moedersvader Heidse. Fokker-eigenaar M. Milgien uit Deurningen. Nummer 98. En dan mogen jullie weer terugkomen in stap in de baan. En in catalogusvolgorde. En zodra jullie binnen zijn, dan geef ik de microfoon aan Sabine Zwaga. En die zal gaan vertellen wie er kampioen wordt en wie er reservekampioen wordt vandaag hier in de Oost-Nederland. Vijf paarden in de baan en dan geef ik de microfoon aan Sabine Zwaga. Ja, dankjewel Dick. Ik denk dat we terug kunnen kijken op een hele mooie fokdag. Veel publiek, mooi terrein, dus een mooi debuut hier op dit terrein. In de kampioenskeuring een Twenter, 2 3-jarigen en 4 en oudere merries. Allemaal kwaliteit, ze presenteren zich allemaal weer uitstekend. Ook deze keer waren we er als jury heel snel uit en waren we ook unaniem. Reservekampioen wordt een paard die heel sterk draaft. Paard met veel behang. Paard die mooi in het type staat. Reservekampioen is nummer 98. En dan gaan we verder naar de kampioen. De jeugd heeft de toekomst. De 3-jarige die steeds weer een heel goed achterbeengebruik etaleert. Nummer 73, kampioen van de Fokdag, Oost-Nederland. Dankjewel Sabine voor de uitleg. Nummer 73, kampioen. En nummer 98, reservekampioen. 73, Pien van HMV. De jonge Auwert uit de Alwinmoeder. Fokkereigenaar Friesenstal van HMV uit de Holst. Henny Vloedgraven, we willen graag jou met een vrouw naar voren hebben. En de reservekampioen. Nummer 98, Diamond M. De Julius uit de Heidse. En dan willen we graag de fokker-eigenaar M. Milgien uit Deurningen in de baan. Uit handen van Wim Bak mag de kampioen het prachtige kampioensbord ontvangen. Dressuurstal Seren, die sponsort dit met een hele mooie deken. Recubart BVBA biedt een mooie fles champagne aan. Grazi Ozo heeft een mooi dekje. Dressuurdekje voor de kampioen. De reservekampioen krijgt natuurlijk van Florian Horsvoet weer een mooi pakket. Ook deze rubriek werd gesponsord door Applejack en Eculin. En een deken van Martijn Stallenbouw. 2 prachtige paarden. Nummer 73 en nummer 78.
En de foto's worden gemaakt. 2 geweldige kampioenen. De 3-jarige nummer 73. En natuurlijk een prachtige reservekampioen nummer 98. En voordat we overgaan naar het volkslied wil ik ten eerste jullie allemaal bedanken. Natuurlijk de deelnemers, de jury, alle vrijwilligers, iedereen die vandaag heeft meegewerkt aan deze mooie dag. De prachtige accommodatie die we hier in Vragender hebben. Iedereen bedankt, iedereen wel thuis. Maar we gaan eerst nog genieten van het Wilhelmus. En daarna natuurlijk een prachtige ereronde van deze 2 merries. Applaus. Geweldig. Iedereen bedankt vandaag. En een applaus voor de organisatie en iedereen die eraan meegewerkt heeft. En dan gaan we genieten van een hele mooie eerronde met een mooi stukje muziek eronder. Even nog een paar laatste foto's. EHBO is er nog, dus Henny, je mag beginnen met de eerronde. Geweldig. Henny, laat even zien wat je kunt, hè? Zou me niet laten kennen. Nummer 73, kampioen. En nummer 98, reservekampioen. En Henny, met zo'n kampioen zou ik nog een ronde lopen. Want daar raak je niet mee uitgerend. En dan mag nummer 98 zijn opwachting maken. Even achter elkaar aan. Iedereen bedankt, iedereen wel thuis. En tot de volgende keer.
Mag ik nog even de vrijwilligers die vandaag geholpen hebben en nog op het terrein lopen, zo snel mogelijk naar de ring laten komen om even een groepsfoto te maken. Dus als er mensen nog van de vrijwilligers zijn, even gaan naar de hoofdring in het midden van de ring, zodat we een foto kunnen maken. Nogmaals een verzoek, even alle vrijwilligers en bestuursleden die nog aanwezig zijn. Even in het midden naar de partytent maken we even een jubileumfoto, 25 jaar Fokvereniging Oost-Nederland. Nog even een verzoek aan alle vrijwilligers, bestuursleden, even naar de midden komen. Dan zal Ingrid Truijens een mooie groepsfoto maken van dit 25-jarig jubileum. Nogmaals een verzoek. Vrijwilligers, kom even naar de midden. En dan gaan we een mooie foto maken en dan gaan we daarna even een mooie ereronde maken. Yvette, even graag naar de midden van de baan. Yvette. Wouter. Uitgestrekte stap, draf of galop, maakt allemaal niet uit. Komt u maar even. Hebben we de groep compleet? Even lachen allemaal. Een geweldige groep bij elkaar die deze Fokdag heeft mogelijk gemaakt. Samen met iedereen natuurlijk. Dankjewel. Maar dit kan horizontaal.